Je doet het niet. Welkom alle keren. In het bijzonder de List Lucas blij dat je me hier binnen, niet hier. Je mag nog nooit eerder geweest, dus heel hartelijk welkom weer. Mijn naam is Wiert Kooistra, ik ben voorzitter van de Dwarpenfederatie Kalmelaan. En die hebben dus ooit opgericht in verband met de fusie met de klaaihoeken, zeg maar zeggen, oneerbiedig. En dat bestaat al uit de dwarpen, je kunt daar zien, die ben het al je lid van. In principe ben dus van elk dwarpbelang is er een lid van het bestuur van de federatie. Net vaneer ben we dus hier in Muntjesziel, want Muntjesziel dat is de poort om in het eerst te komen uit de provincie Gelderland. Was nog het is dan uit naar Gelderland dan is dat echt de poort. Dus vandaar dat het heel belangrijk is, denk ik, dat we hier jongen echt in de Oosthoek binnen, helemaal in de uithoeken van de gemeente, maar het is prachtig mooi om hier te wijzen. De koffie en de thee en de koken, die binnen om een ocht, jongen. Dat ga je maar even zien, denk ik. Als het goed is, krijg je straks nog eens een keer een beetje koffie. Nee, oren. Dan kun je me nijpeteren met de listloekers daarin bij de bar hebben. Als je hem dan wat nuttig wil, dat is prima, maar dan moet je hem wel zelf betalen. Ik jou de telefoons, misschien is het wel handig dat die even uitdoen, want dat kan storend wijzen. En ik jou nog een microfoon om René Koster, die het 40 jaar de zaak in goede banen leerde zo. Dank u wel. Nou, dank u wel. Ja, de lokale politiek staat er niet eens heen op de agenda omdat er verkiezingen aankomen. Maar als we eerlijk binnen, er leidt een grutskaart van de wereldpolitiek over alles wat er gebeurt in Europa, in Nederland, dus ik in Friesland, ik in Muntjesziel. En je vraagt je dan al van wat voor doel had het om te discussiëren door de blauwe container als de wereld in de branche zit. Wat voor doel had het om over de wentebouw in Lietse Dwarpen te praten, als er misschien wel legers van doorstaan met vernietigende ideeën. Ik in onze richting. Betekent dat dan misschien dat we zitten, maar zeker op een dag als Joet met Giro 444 de hele dag in de spotlights en terjochten. Van we kennen het nergens oors meer hoe als alleen nog maar daarover. Uw antwoord is nee. Wij kennen het ik nog hoe wat oors had. Maar we moeten het wel al hier in perspectief zien. En hoe mooi is het dat wij hier de vrijheid hebben om verkiezingen te houden, om democratische verkiezingen te houden, om te vertellen aan de politici wat wij ervan vinden, wat een varjocht dat wij die democratie hebben en die vrijheid hebben en wat zou het mooi wezen wat we massaal ik gebroekmeidje van de democratische jocht en dus ik die vrijheid feitelijk vieren, dat feest van de democratie, toch een geweldige opkomst. Ik hoop je dat het zij is. Maar daar houd ik mijn het wel eens vast. Ben we dan Joert alleen nog maar dwaande met zaken die in dit pad van de gemeente spelen? Nee. We ben ik Joert in gedachten bij mensen die het hele oren zwaar gaan hebben als die van u. En dat wordt ik in deze Seelta-uitering bejocht. Misschien ga je hem wel zien, er staan prachtige blomstikken in de kleuren geel en blauw. Ik ben wat kleurenblind, maar ik ga u vertellen dat het geel en blauw is. Er zit zelfs ik genoeg van grien en zo nog bij. We doen het tweetalig, als je het goed vindt. Ja. Nou, wij doen het een beetje meertalig, als je het goed vindt. Want dat is het dorp, denk ik. Nog even dan terug, voor u zeg ik dat dan even in het Nederlands. Dat deze bloemstukken zijn door ondernemers, plaatselijke ondernemers aangeboden. En ze worden straks na afloop van deze avond bij opbod verkocht. En de opbrengst die is voor de actie voor Oekraïne. Dus wat dat onbelangrijk, kan je hem nou vast even nadenken, wat wil ik dadelijk bieden op deze mooie blomstikken. En als het net uitkomt dat je achter op een fiets meenemen kennen, dan wil de organisatie ze mogelijk nog wel bij je thuis brengen. De lokale politiek. Nou, de listloekers van de partijen die het mij doen hier onder de verkiezingen zitten hier achter de tafel. En we moeten ze maar even bij Del. En ik heb opdracht gekregen van het bestuur van de Dwarpsfederatie van vreeg je de meesten in elk geval een paar dingen
die we van haar alweer weten willen. Nou, ik begin maar bij nummer 1, bij het CDA. Misschien dat je even steen gaan willen. Geertje Skoorstra, lijsttrekker van het CDA. Ja, het bestuur wil graag van jou weten. Komen jou hier wel eens? Ja, ik kom hier best vaak. Alleen ik rie hier altijd terug het dorp heen. Want ik werk in Veendam. Ja, dat mag een hele reis mee zijn. En dan ga je altijd mee opzetcentrum op Muntje zien, omdat je toch Muntje ziet, want je vindt je zo mooi. Jazeker, en het is de snelste route. Maar ik rie altijd 30, ja, denk erom. Dus. Maar stel, en die kans zit er wel in, dat je hem in het college komt, kan je ook garanderen dat je een wethouder je geregeld even komt, want daar schijnt wel eens een tekwart om te wezen. Dat misschien de bereidheid haar om hierheen te komen. Ja, ik get het, maar dat maakt zeker wezen. Ja. Praten we nog even over. Het bestuur schroot het op. En dan nog even die blauwe container. Ja of nee? Ja. Want? Daarmee halen wij meer papier op. En dat is het belangrijkste. En wat jou betreft, ik enige reden. Nee, dat ben ik treien. Maar ik moest ja of nee zeggen. Wie van... Nou, dan even die argumentatie erbij. De argumentatie is dat wij zelf willen hebben dat het en meer op papier op smiet en goed is voor de verenigings en dat wij goed voldoen aan onze milieudoelstellingen die we als gemeente helden maken. FNP. Kom er even bij, Steen. Aantjelle Soelboer. Zullen wij het in het Nederlands doen? Dat zou wel heel bijzonder zijn, hè? Nou en of. Of in Pomsters. Dat mij misschien ook wel van die meneer. Ja, dat is een beetje rostig op het moment. Dan mag ik er even over, maar als dat ongeveer hetzelfde wat als Dokkumers is, dan ken dat wel. Ja. Maar Nou, dat weet ik ook niet. Maar, maar dan doen wij het in het Fries. Want dat vind ik wel logisch om mee te hebben. Want dan is het Friestalig wat me kent, toch? liek het mij ook. Kom zo vaak in Muntje, Siel? Ja, wat is vaak? Ik moet heel eerlijk bekennen, sinds dat de kroeg hier net meer is. En we kwamen wel eens in die kroeg, daar spelen wel eens een bandje bij Johnny. En dan gingen we daar wel eens in. Ik was mijn touringcar vol jeugd, kwam weer om naar het café. Ik zal de naam van de band net nemen, want dat is... nou goed, misschien de intimie weten wat het ook is. Maar om hier te komen, hier is de routeplanner net nodig. Nee hè? Met eigen dicht. Dat is wat hoors, maar ik moet het wel vinden. Ja, dat bedoelen. Ja, het bestuur zit mij te turven. Van het CDA hebben we de tassegging. Ik had een wethouder, zien we die erop vergje dat hij hier geregeld komt om hoe zaken te lezen. Kunnen we FNP er even bij zetten? Ik zal de mond dan wel vrouwen die functie beklaaien, zal onfieteren. Die tas heb ik mij eens opschrijven. De kandidaat zit in de zeel, dus die heeft het zelf ik wel. Nou nog even de blauwe container. Hier moet die blauwe. Dus wij gaan altijd zijn, dat hebben we nooit onder stoel of bankers kunnen. Horen zat het is en harmoniseer je op prijs. Dat betekent dus eigenlijk dat het waardhoekenmodel implementeer je wil. De blauwe container wat die nou is horen. En wat dat net het geval is, daar krijgen we dus echt net. En daarmee de vereniging zit al papier op heel in blauwe. Duidelijke taal, dank u wel. Zei jij het graag. Zin, ja, keizer, Sjoerd Keizer. Nee. Friestalig of Pomsters of Hollands? Waar kies je voor? Maak er mij niks uit. Maak mij, ik doe het in het Nederlands. Ja? Vind ik wel fatsoenlijk voor de meneer daar. Ja, nou, speciaal voor u in het Nederlands. Ja, Zin, hoe zit die erin als het om de blauwe container gaat? Nou, het is heel duidelijk. Wij zijn voor de blauwe container. Ja, wij zouden het in het Nederlands doen, hè? Oh, sorry. Ja, het is voor mij zo onlogisch om in een Fries dorp met een Friestalige naam in een Friestalige gemeente niet het Fries te spreken, maar ik doe mijn best. Wij zijn voor de blauwe container. En de blauwe container die is in Oud-Kalmland al 7, 8 jaar. En het bevalt prima. En jullie komen hier ook vast, op vaste afspraak, wanneer jullie een wethouder regelen, nu alvast even afkaarten, jullie komen hier. Nou, dat doen we altijd al. We komen hier altijd al. Nou, daar wordt verschillend over gedacht in het bestuur. U kunt de plaatselijk belang wel vragen. Ja, Wij komen hier geregeld. het was andersom. Het plaatselijk belang heeft mij gevraagd om met name aan jullie deze vraag voor te leggen, omdat het zo weinig gebeurt. De intentie is er dan misschien wel, maar in de praktijk gebeurt het niet. En er was zelfs even iemand met een hele kwade gedachte van, wij snappen nu ook wel waarom niet de lijsttrekker hier staat, maar iemand die wat lager op een lijst staat, omdat hij hier nog wel eens komt, want die wethouder kwam hier nooit. Nou, dat is niet waar. Onze wethouder die heeft Oud-Kalmeland onder zijn beheer. En die heeft alle dorpen bezocht. Regelmatig contact en wij ook. Nou, dan is er sprake van een misverstand dat hierbij opgehelderd is. Dank u wel.
Wij praten dadelijk wel verder. Ja, de ChristenUnie, Klaas de Jager, spreken wij Nederlands of doen we het in het Pomsters? Nou, doe maar het ABN. In het ABN. Nou, gaat u een wethouder leveren? Geen idee. Als dat het geval is, spreken we even af dat u hier dan met regelmaat even zich laat zien? Nou, niet alleen de wethouder, maar ook de fractieleden en misschien ook wel de steunfractieleden. In 2018 hebben wij in de campagne gezegd van we gaan de gemeente in. Dat zouden we op de woensdag doen. Dat hebben wij in 2019 ook kunnen doen. En toen kwam corona. Dus toen viel het stil. Dus niet alleen de wethouder, maar ook de raadsleden en steunfractieleden. Vanaf nu, heldere afspraken, jullie komen. Geen probleem. Nou, nog even die container, die blauwe container. Wilden ze hier ook graag weten, ook even turven. Ja, zeker. Hij moet sowieso hier blijven. Maar niet alleen in dit deel van de gemeente, maar in de hele gemeente. En waarom? Nou, meer inzameling. Het heeft bewezen dat in voormalig Kalmeland meer dan 15% oud papier wordt opgehaald. Wij willen daaraan koppelen een verenigingfonds waarin de opbrengsten komen, waarin alle verenigingen meedingen. Het is nu zo, van er zijn 44 verenigingen die meedraaien in die opbrengst. 65 hadden zich aangemeld, er is geen ruimte voor. Er zijn nog meer verenigingen. Dus hoe eerlijk is het huidige systeem? Ja, dat is een vraag en nu het antwoord, oneerlijk. Ik vind het heel oneerlijk. Nou, dat is duidelijk, dank u wel. Wij praten dadelijk wel weer verder. VVD, spreken wij Nederlands, Fries, Pomsters, Bils, zie je het maar. Nederlands. Nederlands. De VVD, ja, hoe groot is de kans dat jullie in het college komen? Nou, groot, denk ik. Oké. En waar baseert u dat optimisme op? Nou, ik denk dat wij het de afgelopen 3,5 jaar heel goed gedaan hebben. En ik denk dat wij dat nog een periode kunnen doen, sowieso. Nou, dan moeten we even kijken of dat in elk geval gesteund wordt door voldoende stemmen uit deze regio. Daarvoor hebben ze in elk geval het antwoord nodig op wat wilt u met die blauwe container? Nou, sowieso moet hij hier blijven. Hij is hier en hij voldoet hier goed. En wij willen heel graag het onderzoek afwachten naar het Waardhoekenmodel, wat al eerder genoemd is. En er zijn hele goede suggesties al gedaan. Maar zodra we dat weten, wat eruit komt, gaan we kijken hoe het in de rest van de gemeente moet. En dan nog even een streepje zetten voor, ook wij zeggen toe, mochten wij een wethouder leveren, dat wij hier geregeld in overleg gaan met de dorpsbelangen. Nou, onze wethouder, huidige wethouder moet ik zeggen, die komt natuurlijk uit deze regio. En is altijd heel erg zichtbaar geweest. Maar helaas heeft de wethouder van Zin de regio afgepikt. Dus gekaapt. En is onze wethouder op een andere regio gezet. Maar volgens mij was dat geen reden voor hem om niet zichtbaar hier te zijn. Dus dat was hij. En dat zal hij ook wel blijven. En onze nieuwe kandidaat-wethouder zit in de zaal. En ik denk dat hij ook hier graag wil komen. Dat eventuele zagerijn waarvan ik dacht dat dat er was, dat wordt hier helemaal ontzenuwd. Jullie zijn hier geregeld en zijn van alles van plan en willen ook graag. Partij van de Arbeid, praten wij Friesk of wat doen we? Nou, ik denk dat ik anticiperen in het Nederlands. Voor iedereen verstaanbaar. Ja, staat op in ons verkiezingsprogramma. Ja, oké. Nee, ja, maar ik vind meertalig hier trekt wel mooi. Dus dat je wat henwers wil je en van beide het beste mij nemen. Oké, nee, ook eerst door in eigen taal, het Nederlands. Ja. Nee, Fries is mijn eigen taal. Ja, maar dan maar eens bepalen in welke taal was het antwoord juist. Okay. Hoe groot is de kans dat de Partij van de Arbeid een collegelid gaat leveren? Dat is helemaal afhankelijk van hoe de samenstelling van de nieuwe raad eruit gaat zien. Maar ik denk wel dat wij een goede kans hebben op een goede samenwerking op links. En dat we op die manier ook invloed kunnen uitoefenen. En wie dan ook maar die wethouder mogen worden, die komt hier natuurlijk ook zo vaag als het bestuur van dorpsbelang maar wil. Ja, nou, ik hoor dit, maar ik denk dat je heel eerlijk moet zijn in die benadering. Want we kunnen allemaal wel promoten dat we hier heel veel zijn. Maar als ik naar mezelf kijk, en ik ben gewoon eerlijk daarin, denk ik dat wij te weinig zichtbaar zijn. En dat daar inderdaad wel winst valt te behalen. Ik denk dat dat het eerlijke antwoord is. Dat we daar allemaal wat van moeten leren. Ja, de afgelopen periode was natuurlijk ook een lastige met corona en allerlei dingen die je misschien best zou willen. Die konden ook niet doorgaan, hebben er ook wel wat signalen van gekregen. Maar wanneer alles normaal is, zijn jullie veel meer dan tot nu toe in de regio weer te vinden. Ik hoop dat wel te kunnen waarmaken, zeker, ja. En die blauwe container vinken we ook nog even af? Ja, de blauwe container. Dat is een wiebelig dossier, ik heb het nou in het Fries. Een wiebelig dossier. Die meneer mag niet weten wat het over gaat. Ja. Daarom doen we dit stiekem in het Fries. Nou. Stiekem in het Fries, ja. Een wiebelig dossier. Wij hebben wel voor een blauwe container, maar uit de overweging van het milieuaspect dat het rendement hoger is. Maar wij sluiten dus volledig om bij de ChristenUnie
qua visie. Wij vinden dat er een eerlijker verdelingsmodel wezen moet. Dus dat is wel een voorwaarde. Nou, dat hebben we noteerd. Braaksma, ja, je kent die is Nederlands ook, hè? Wat zegt u? Zo, daar hebben we het al. Nee. Ik ga een Hollandse mem, dus dat zou wel lukken. Maar ja, de blauwe containers, even het maar even afvinken. Ja, dat mooi, maar ik zou hem wel in het hok gaan willen. Uw partij die daar stond er nou wat oors in, zeg maar. Om u goed het net, want wij zeggen de verenigings, die saamhorigheid moet dat ophellen. We gaan laatst nog een mooi wat krijgen zoals de FNP, dat wij binnen skerig goede nieuwe regelingen uitkomt te zien. En dat, maar als je de kappen tellen, zoals dat nou is, dan zullen de blauwe container er wel komen. Ik ben van gemeentebelangen dat budget je helemaal je wattels in alle uithoeken en ik om wat ze willen het voort aan eind nemen en gewoon mensen denken dat het hier is. Uit omdraaien is dit trouwens het begin van alles, maar clear. Dus ik hoef jou net eerst te vragen van kom je hebt dadelijk ik nog wel dat er geen verkiezingen binnen. Nou, wij komen, en dan als partij bedoel je dan, denk ik, de bedoeling is wel dat we elke maand ergens komen. Alleen de aantal dorpen en de weken, nou ja, dan moet je dat minimaal ingrediënten in een maand doen. En zonder dat we een wethouder overal wethouder. Dat is tot de los van. Je komen sowieso en verdeelde dat eerlijk. Maar mochten er vragen wezen en het bestuur zelf het initiatief neemt, dan ben je hem altijd bereid om te komen. Ja, we zijn altijd rijden. En uw partij staat ook even dat er in dit gebied bij ons zich aansluiten. Dan hebben we het zien. Dank u wel. Nou, helder. Ja, nou gaan we volgens mij deze ronde wel in het Nederlands spreken. Denk ik zomaar, mevrouw Klinkenberg. Ik dacht het niet. Nee? Nee. Als u Fries tegen mij wilt spreken en ik snap het niet, dan zeg ik wel... Ja, nee, maar omdat die meneer dat zo graag wil, bepalen laat ik nou de taal maar even terug. Maar doe maar Fries, alsjeblieft. Ja, oké. Nou, hoe groot is de kans dat actief lokaal, weet je wel, listloekers van binnen, dat die in het college komt? Nou, kijk, ik kan niet in een glazen bol kijken, maar het zal wel heel erg optimistisch zijn. Die komt er net in. Dus die vraag over een wethouder hoef ik jou ook net te stellen? Nou, nee, doe dat maar niet. Ik vind eigenlijk dat die vraag ook niet gesteld moet worden. Want ik heb die vraag gezien. Ik vind eigenlijk dat we hier allemaal af en toe horen te komen. In de hele gemeente. Dus niet specifiek als je een wethouder levert. Maar goed, dan moet je die vraag dus juist wel stellen. Want kennelijk is er de behoefte van de regio om meer met bestuurders en politici van de gemeente in contact te komen dan tot nu toe gebeurde. Want anders had men deze vraag ook niet op papier gezet. Nou, daar hebt u dus inderdaad gelijk in. Dat zal de reden zijn. Maar ik vind inderdaad ook als je niet niet in het college zit, dat je ook regelmatig je gezicht, niet alleen hier, maar in de hele gemeente moet laten zien. En die blauwe container, komt die er wat u betreft, overal? Nou, sinds 1 juli heb ik een motie ingediend. En dat ging over de financiën. Dat ik tegen onze partij is tegen die aanschaf van de blauwe containers. We hebben uitgerekend wat het kost met de zijladerij. En meneer de chauffeur, elk jaar zijn salaris, dat is €1 miljoen. In totaal het eerste jaar. En daar zijn wij gewoon op tegen. De gemeente... Maar ze staan hier al. Nou ja, ik heb gevraagd ze staan hier en dat is natuurlijk de harmonisatie. Daar komt ook het voorstel vandaan. Er moet geharmoniseerd worden. Dat is het, ja. Waarom moet dat? Wie zegt dat? Dat zegt over het algemeen is het een regel als je gaat herindelen. Maar wat meneer Soeper net zei, van laat het nou maar zoals het zo nu is. Want dan is iedereen tevreden. Tenminste, wij wel. En er zijn zoveel nadelen. We hebben heel veel ondernemers in Dokkum. Die mensen die kunnen, het wordt nu opgehaald. Maar ze moeten straks naar een bedrijf waar ze veel meer gaan betalen voor dat bedrijfsafval. Maar zijn we het eens dat maatwerk veel verstandiger is dan één maatregel opleggen en dan, of dat nou gewenst wordt door de hele gemeente of niet, doorzetten? Nou, in dit geval, ja, eigenlijk bij de herindeling hebben we alleen maar harmonisatie gehad. En er waren ook andere situaties die heel lastig waren. Het onderhoud van voetbalvelden, sportvelden, waar het in het ene dorp anders gebeurde. Maar hier gaat het even specifiek om die blauwe container. Moet dat nu geharmoniseerd worden, ja of nee? Nee. Klaar. Helder. Je hebt turven van mij, man, van het bestuur, want je moet het graag weten. We komen al heel eind zo. De Waddenpartij, ook vertegenwoordigd Alex Hazelaar, Nederlands Fries, zegt u het maar. Het Fries spreek ik niet.
Maar u verstaat het wel, maar goed, dan stel ik de vragen nu in het Nederlands. Ja, moeten we het ook over de wethouder hebben? Ik beloof, kijk ook even met de hand op mijn hart, dat als wij een wethouder leveren, kom ik elke dag hier naartoe. Daar houden we u aan. Ja, Daar houden we u aan. Ja. op de fiets. Ja. En u komt denk ik die blauwe container ook persoonlijk legen? Ja. Ook dagelijks? Ja. Ja. Nee, maar heeft de Waddenpartij een standpunt over de blauwe container? Ja, nee, die moet er komen. Alleen wij zeggen erbij, in dorpen waar het goed geregeld is door een vereniging of een organisatie, een sportclub of zo, dat moet blijven bestaan. Dus naast, waardoor je als bewoner kunt kiezen, wacht ik op de sportvereniging of keeper ik het in de blauwe container. Oh ja, oké. Nou ja, dat is... Iedereen blij, iedereen tevreden. tevreden. Daar kun je ook alweer praktische problemen bij bedenken. Gaan we allemaal niet doen. Maar de Waddenpartij die maakt zich druk over de Wadden. Is Munstersiel dicht genoeg bij de Wadden om dat ook serieus te nemen? Ik kom regelmatig in het Lauwersmeergebied en ik vind het hier prachtig. Hier ook. Ik vind het echt een geweldige omgeving. En ik ben hier dus wel degelijk een paar keer geweest. Als ik met iemand kan meerijden natuurlijk. Ja, en u beschikt niet over een auto. Behalve het hier naartoe op de fiets, dat is wel een heel eind. Ik heb elektrische, maar dan nog. Het kan, maar je moet vanavond ook weer terug. Hè? Ja, precies. Ja, maar eigenlijk zou het dus misschien voor de partij een idee zijn om eens na te denken over de verandering van de naam. Wadden- en Lauwerspartij of zo? Ach ja, nee, kijk, de Waddenzee is veel meer dan het water alleen. Wij spreken ook veel liever over het Waddengebied. En dan heb je het natuurlijk over het hele complex van inclusief de boeren die aan de rand wonen. En ook dit gedeelte hebben geëxperimenteerd wordt met waterstanden en grondwaterstanden. Dat gaat me even aan het hart als Terschelling of zo. Het Helder. onderscheid maken. Dankjewel. Nou, noem het zien. Ja, vele laatste zullen de eerste zijn en andersom. BVNL. Ja, het is wat wiebelig op het podium. Maar dan is het altijd mooi dat er hier en daar mensen binnen die het even helpen. Hollands of Friesk, wat doen we? Ja, doe maar in het Nederlands. Wij doen het in het Nederlands. Hoe groot is de kans dat BVNL een wethouder gaat leveren, vermoedt u? 50%. Waarop baseert u dit optimisme? Nou, dat we groot gaan worden, daar heb ik wel geloof in. Alleen als we ook daadwerkelijk in het college willen zitten. Wij hebben wel standpunten waar we niet van wijken willen. Dus wij doen geen water bij de wijn. Oh, dus bij voorbaat zeggen we al van, dit gaat lastig worden in de collegevorming. Stel je voor, we komen met elkaar en ze willen per se die grote windmolens hier hebben. Ja, dan zeggen wij van succes, wij houden de rug recht, wij gaan niet mee. Nee. En als ze nou allemaal blauwe containers willen, wat zegt u dan? Ja, prima en maatwerk. Zoals Soepboer dat ook al zei van de FNP. Ik denk dat we alle inwoners ook serieus moeten nemen. En misschien is het ook wel een mooi voorbeeld om zulke soort grote dingen, wat heel erg speelt in de Mierskip, dat je zegt van daar moeten we een referendum op loslaten. De Mierskip, dat woord kent u, hè? Ja, dat gaan we niet toeleven. Maar dan die andere vragen ook nog maar even. Ja, die collegevorming, daar hadden we het net al even over. Maar moeten we het echt heel serieus rekening mee houden? Want je had het over 50%, maar meteen in dezelfde zin nog weer breekpunten? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat wij een serieuze partij zijn. Dat wij 3,5 jaar ook hebben laten zien dat wij staan voor onze standpunten. Zelfs leden hier in Munstersiel hebben ons bij ons aangesloten. Zelfs een kandidaat voor de Provinciale Staten heeft zich aangemeld. Dus ik denk dat Munstersiel op BVNL stemt, dat ze hartstikke goed vertegenwoordigd zijn. Misschien een leuk feitje om te vertellen. De kroeg van Johnny, de inboedel, heb ik destijds opgekocht. En het tafeltje met de klaverjaskaarten van Jelle Boerema, die staat bij hem in zijn kantoortje in Dokkum in het stadhuis. Dus ik heb wel bindingen met deze regio. Ja, je hebt de snackbar ook al overgenomen, zag ik, met een heel groot plakkaat erop. Ja, maar als je wat wil bereiken, moet je zichtbaar zijn. Dus die snackbar in Dokkum en Nijzeilen had ook problemen, heb ik ook geholpen. En die ondernemer zei tegen mij, ik heb nog 2 weken de tijd en dan ga ik weer open. Jongen, hang daar een spandoek op, kom op, we moeten ervoor gaan. Nou, ik zei, zo sta ik er ook in. Dus ik heb vandaag gelijk daar een spandoek op gehangen. Nou, en Munstersiel begint de victorie, daar komt het eigenlijk op de helft. Nou, wij praten nog wel even verder. Want u bent natuurlijk wel geïnteresseerd van hoe zit die avond verder qua programma in elkaar. Ik kreeg ook al wat vragen van mag de zaal zich er straks ook mee bemoeien. De zaal mag zich met de politici 1 op 1 bemoeien, maar dan na afloop van het gemeenschappelijke podiumprogramma. Dan kunt u uw vragen bij de verschillende lijsttrekkers stellen. In het centrale deel hebben we naar aanleiding van overleg met
de besturen van dorpsbelangen die samen de federatie vormen een aantal stellingen besproken die problemen aankaarten die in eigenlijk dit hele gebied wel spelen. Dus die gaan we straks voorleggen in 1-op-1 debatjes hier. En daarna krijgt wie dat wil, en dat is anders dan in Holwert, wie dat wil krijgt de kans om daar ook op te reageren. Als iemand zegt van laat maar zitten, dan blijft hij gewoon zitten. En mensen die na dat debat nog iets willen toevoegen of een statement willen maken, die gaan staan. En daar kom ik dan met de microfoon even bij langs. Vervolgens hebben we nog een ronde en daarin krijgt elke lijsttrekker de kans om een andere lijsttrekker uit te dagen of te bevragen over een onderwerp dat hij of zij zelf kiest. Dat is een vorm die ook in Holwert afgelopen vrijdag is toegepast. Vandaar dat het bestuur zei, en terecht, laten we daar dan een kanttekening bij maken. Dan wel graag een onderwerp dat speelt of in deze regio of direct met het dorpenbeleid heeft te maken. En geen vragen die daar alles zijn gedaan of over de blauwe container die we al gehad hebben, over dat soort zaken. Want dan gaan we dingen dubbel doen en daarvoor zijn er te veel andere onderwerpen die ook schreeuwen om aandacht. Nou, dat is ongeveer het spoorboekje. En als ik daar de tijden wat kan handhaven die we van tevoren bedacht hebben, dan moeten wij even na 9:30 klaar zijn. Dat is waar ik op koers, zodat je ook nog ruimte houdt om hiernaast nog in contact te komen. De eerste stelling, en daarvoor nodig ik uit om hier naar voren te komen, Klaas de Jager en Geertje Skoorstra. CDA en ChristenUnie. Je mij op een kruk zitten, je mij direct vaststeken. Het is maar net wat jullie zelf het liefste willen. De stelling verschijnt ook op het scherm en luidt als volgt. Wenningbouw is prioriteit nummer 1 in de gemeente. En er moeten minimaal 10 woningen in elk dorp gebouwd worden in de komende 4 jaar. Dus 4 jaar de tijd om in elk dorp 10 woningen te bouwen. Het CDA. Dus dit leidt een plan bij 900 woningen. Nou ja, dat ik 52 dorpen zien door, 420 woningen. Nou, daar hebben we in ieder geval sowieso genoeg. Maar het gaat er net om hoe volle. Het gaat vooral om dat we opzitten bij die bouw. Maar meer tempo, meer woningen bouwen. Daar gaat het vooral om. En dat we zorgen naar het maatwerk. Want het gaat bij aard, schaal, behoefte. Heel belangrijk. Nou, daar ben ik het wel mee eens, naar aard, schaal en behoefte. Want je gaat natuurlijk niks van dat je in Muncheziel 50 huizen bouwt worden zullen. Als de vraag er net is. Ten tweede, het moet ook betaalbaar wezen. Want als je nou de bouwkosten, die vrij we door hoofd dan zei, dat gaat over ongeveer 60 miljoen. Nou, de bouwkosten wel 30% hoger. Dus reken je maar uit hoe dat het ophegert. En dan zeg ik mijn wenningbouw zo. Een wenningbouw van 15 jaar lang, als je die nou wegbouwen wil, nou ben je met hart dubbel kwijt. Ja, maar daarbij wordt toch net zeggen, dan mogen ze maar net bouwen, want het verlet is er wel. Dat ga ik het zijn. Als er behoefte er is, dan mij naar aardschaal en verlet mij te bouwen. Maar plan u het van minimaal 10 in alle dorpen? Nou, als die behoefte er is, dan moet het 10 komen. Als de behoefte lietser, dan is het minder aantal. De stelling begint trouwens al met de opmerking van wenningbouw is prioriteit nummer 1. Is dat ik zo? Ja, zeker is het prioriteit nummer 1. En daarom hebben we tempo meidje. En wij denken nou, omdat het plan er al lijkt, maar 900 wennings. En hier in Muncheziel is ook een mooi plan gepresenteerd. Maar daarom hebben we juist inzetten op die snelheid in die procedures. We moeten zien dat de meeste gemeentehuis er echt maar om werken kunnen. Want we hebben nog een aantal zaken te regelen qua bestemmingsplan, qua vergunning. En daar zit het, ja, daar knipt het nou aan op. Het lijkt clear, maar nou maakt dat nog. Maar ja, we jaren vaak uit dorpen bij van er kan best plan wezen om een heel soort woningen te bouwen. Maar de grote bult die komt in de grote kern en voor de Lietse dorpen blijft eigenlijk niet het oer. Nee, dat is net weer, want de dorpen die hebben inderdaad onjonken van hoeveel dat ze bouwen willen. En wij zeggen ook in dat plan wat er nou leidt, dat het kennen aard, schaal en behoefte. En als de behoefte er is, dan kan het, lijkt het mij. Maar het is misschien wel volle verdediger om een appartementengebouw in Dokkumdel te zetten, ik niet maar wat, of in Kalm. Dat is ook voordeliger, maar het is belangrijk dat hier ook mensen bij je blijven kennen. En daar moeten we ook naar zien, want de dorpen zijn belangrijk, het zijn pareltjes, die moeten we ook verstaan. Jo, was ik in het dorpen haar? De hoezen? Dat zeker, maar je zijn van de appartementen in een stad of in een stad, nou daar ben we wel voor, want je moet de trostremen die mij ook op gang brengen kennen. Wat je jaren dan daar is dat de meeste compleet die willen graven wat naar de grote kern daar, want daar hebben meerdere voorzieningen. En zo krijg je wel de troststroming op gang, dat de meesten uit het dorp bij op leeftijd daarheen gaan. Dan kan de jeugd in de huizen die vrijkomen
Ja, dus we moeten dus net blind staren op nijbouw. Want die nijbouw kan best op een oor plakken. Als dat betekent dat in Muntjesziel een hoeske vrijkomt voor een starter, had het hetzelfde effect als dat je hier dan hoeske bouwen moet. Dat klopt. Ja. En we zijn van prioriteit nummer 1. Nou, bij ons had het sociaal domein is prioriteit nummer 1. Want ik ben Arjen de Zater, ben ik bellen aan en die zei van ik ga een boerman die wordt uit het huis gezet omdat hij zijn huur net betalen kan. Dus je kan aan een huis hebben, maar je de energielasten net betalen kan, energiearmoede, en je kan de huur net betalen, dan ga je wel een huis onder de kont, maar dan ga je er niks om, je wordt eruit zet. Ja, nou, we praten daar dadelijk ik nog even over wat voor consequenties dat had. Maar laten we eens even nog, hoe die nijbouw. Want we weten al, je wint zelf de man die het zei van hoe duur het al je wel is om een huis te bouwen. Hoe kan de gemeente sturen dat ik de starter daar dan nog profijt van had, van een nijbouwwenning? Nou, ik denk in een vergunningmogelijkheden dat je dus net zei van, ik mijn huis hier van een bepaald type wenning, maar er zijn daar tegen mogelijkheden voor lietsere wenningjes op maat. Het is natuurlijk net de nijbouwhuis of het nijbouwhuis waar we al je verenigd hebben, maar er zijn een heel aantal, een schaal van. Tiny houses en dat bedoel je hoor? Dat soort dingen, ja, dat soort dingen, ja. Ja, het CDA, hoe zocht hij dat? Nou, wij zorgen dat we vooral die samenwerking met de wenningcorporaties opzetten moeten. Want die bouwt nou natuurlijk alleen nog voor de kwetsbare mensen. Maar de starter die een baan had, die stomme graag het huis uit wil, maar nog net genoeg startkapitaal heeft, daar moet de wenningbouw echt voor staan. En wij denken wel dat er mogelijkheden binnen, nou ook landelijk zien, die het us als gemeente echt weer de mogelijkheid jouwen om daarop in te zetten. En de zelfbewoningsplicht? Nee, dat lijkt het dus voor Noord-Friesland net handig. Waarom dat? Nou, omdat het juist belangrijk is dat mensen een huiskeepje kunnen, echt nog voor hun baan eventueel. En wij denken dat je dat net helemaal voortpellen moet. De markt maakt dat nog uitwijzen. Maar dat nou in de woorden, Rieke Stjonkert uit het Gooi, die had wat geld door en die keert het een heel dorp alleen nog maar als belizing. Dat is dan net van zijn eigen ben, het is net van het dorp, het is gewoon, ja, de rent op een bank smiet niet op. Ik beliz op deze manier. Dat mij van je. Nou, dat willen we net, maar wij... Nee, maar dat is wel de consequentie. Je zit in zelfbewoningsplicht. Nee, klopt. Maar goed, wij vinden echt heel belangrijk dat we nou monitoren maken. Dat we goed zien maken dat we dit, wat deze markt is nou zo onzeker. We maken dus eigenlijk zoekbeleid maken. Dat elk jaar opnieuw op kleed komt. Hoe leidt het ervoor? Hoe maar we bijsturen? Want dit is een markt die gigantisch in ontwikkeling is. Is monitoren. Zelfbewoningsplicht? Ja, daar ben ik voor. Want de Hollanders met het product, want het is natuurlijk als je een plaats verkocht in Holland, in Groenhart en je komt hierheen, ja, dan kun je heel wat hoesjes hier verkeerpen. En je bewijst ze net. En je kapen ze eigenlijk voor de neus, voor de meesten die ze graag hebben willen, kapen je zwaai. Ja, maar de woordenkantenjager is, daar ben ik dwarp en er is sprake van verloedering in het dorp. Ik terug leegstand. Dit al jaren dit ik op de agenda zet, die graag willen dat de gemeente daar sturend in optreedt. Gebeurt net, begreep ik. Als er nou een lokale timmerman is, die als een soort projectontwikkelaar zei, die 4 wensjes, die keep ik, die knap ik op en ik wil ze correct van starters beschikbaar stellen en daarom verhier ik het. Zit jou dat mij net? Nou, als je dat ben met de uitzondering bericht. Ja, maar ja, ik lees het aan jou voor. Jou bent politicus, is het maar. Ja, dat ben dus onderwerp dat mij echt als riet en als gemeente mij er echt van nadenken. Ja, je had er nog naar toch en daarom stel ik die vraag en jou zegt ze zelfbewoningsplicht. In principe zijn we het zelfbewoningsplicht. Dus ken die projecten, zat ik ze niet eens omschreeuwen, wat jou betreft net er ook in. Nee, klopt. Ja, dat is de conclusie, dank u wel. Waar wil je verder nog wat over zeggen van de meesten? Die maar even steen gaan, dan weet ik waar dat binnen. Even hier volgens bloot maar achter de tafel zitten, want anders krijgen we hier alles wetterscootjes aan te doen. Maar dan moest die mooie score even zien litten, hè? Ja, nou vreeg ze erom. Nou vreeg ik de kamer even zoom erop in. En ik vond dat ik zelf wel van die creërs nog hier, maar zo mooi is die van die. Ja, maar 50, hè? Daar kom ik net om. Maar even hoe dit verhaal van die wenningen. Nou, zie je hem minimaal in al het warm? Dat kun je wel, van de vorige keer dat wel zeggen, maar je moet flexibel erin wezen. Want sommigen hebben een behoefte voor, zoals ik vorige week ook zei, voor een flatgebouw, voor een ouderenzorg of voor de jeugd. En dus er moet gewoon maatwerk geleverd worden op woninggebied. En wat ik net triggerde van meneer De Jager over dat zelf bewonen. Ja, dat is natuurlijk volkomen belachelijk. Want als je ziet hoeveel huizen dat er door ondernemers opgeknapt worden en weer verhuurd worden. Als je die kwijtraakt, dan hebben we helemaal een groot probleem. Oké, helder. Ja? Nou, wij hebben een andere insteek. Ik kon het trouwens, wij kunnen het niet zo goed verstaan. Hè, maar is het ook mogelijk om een enquête in het dorp te houden van welke ouderen er eigenlijk wel zouden willen verhuizen? En daarmee bedoelen wij mee om die doorstroming te bevorderen. En
Wij denken dat daardoor de jeugd weer in die woning van die ouderen kan wonen. Heel veel ouderen hebben verzorging nodig. Dus als je naar een plaats zoals Dokkum of Kolm gaat, waar de voorzieningen zijn en ook de zorg is, dat de doorstroming bevorderd wordt. Vindt u dat de gemeente zo'n enquête moet organiseren of moet dorpsbelangen dat doen? Want u kunt wel zeggen van, zou dat er kunnen komen? Als u zegt, ik vind het belangrijk, kunt u ook zeggen, ik vind dat het er moet komen. Ik vind dat het dorpsbelang dat initiatief zou moeten nemen. En dan niet alleen hier, maar overal. Helder. Braaksma. Ja, nou daar bouwen wij behoeftes en net vasthouden aan het zien. En de zelfbewenningsplicht moet er net komen. Want wat je zelf ook al opmerken, er ben ik een hele groep mensen die verdienen te volle om in een sociale huurwoning te komen. Dus die ben heel blij dat er al ondernemers, of waar ik maar ben, die huis een keertje opknappen en van netjes de huur verhuren. Helder. Die mij trouwens, ik wil zitten in op je plakje. Ja, oh ja, nee. Ja, is jammer. Ja, ik ga nog wel 4 dingen die horen politici zitten willen, maar misschien dadelijk nog. Ja, nou ja, ik denk we moeten in debat erop reageren, maar ja, ik weet nog lekker zinneriert dat iedereen toch weer gaat staan. Ja, nee, het hoeft net. Daarom zei ik, van water wat u zitten wil, die gaat even staan. Maar ja, ik er alles aan, maar ik lees het eerst alleen nog in de werk. Maar wij zijn best wel maar een paar goede mooisters kwamen op dit onderwerp. En dat is eigenlijk net... Dat weten wij al je net. En mij nou zitten... Nou, misschien mag ik het punt wel even duidelijk maken. Dat heel veel partijen hier dat net steunt aan nou een verhaal horen. Bijvoorbeeld op dat is een bepaalde drempel haast voor zelfbewoning. Ja, hier is iets dat flutje. En ja, het verbaast me nog wel een beetje dat ik nog partijen die wel mooie plannen hebben, maar dat een goede idee in lezen dat die net steund worden. Dus nou ja, je voelt een reactie. Voortschrijdend inzicht misschien, dat zou ik nog kennen. Nou, ik wou eigenlijk ook even opperen dat het in Den Haag ook duidelijk is geworden dat er een woningtekort is. En gezien de minister voor Volkshuisvesting en Ruimtelijke Ordening, die nu is aangesteld. En dat er door de VVD en de provincie een motie is ingediend, die breed is gesteund trouwens door de meeste partijen hier aanwezig. Hè, om te kijken dat de provincie samen met de gemeente kan kijken wat er allemaal mogelijk is op het gebied van woningbouw. En ik denk dat dat een hele goede ontwikkeling is. Punt. Ja, Keizer, Josien al even. Ja, waaien is een beetje mijn onderwerp, want het verbaast me een beetje van, met name van het CDA, want Muntjesiel staat op de reservelijst. Nou, Johan misschien sport, ik ga een sport, je moet nooit op een reservelijstje staan. Dan willen ze een prioriteitenlijstje maken en daar staat Muntjesiel net op. En ze gaan hier een enquête houden, ze gaan hier een dorpsvisie, ze gaan hier een heel enthousiaste ploeg gaan zeren. En we gaan hier een bijeenkomst gaan. En win maar 3 van de jonge partijen winnen dat hindert niks. Maar het verhaal is wel heel duidelijk van. Je wilt ik nog wel even zitten. Ja, nou dat is toch terecht. Ik bedoel, niet gezien je de vraag, komen we hier altijd? Ja, we komen hier altijd. Maar het gaat me een beetje om, met name de wethouder van het CDA, die had dus een prioriteitenlijstje maken. Fase 1, fase 2. Muntjesiel zit op fase 2. Nou, waarschijnlijk 2030 is die gebeurd. Nou, dat ken het. Ze gaan zoveel onderzoek, gaan ze die hier, zoveel actie gewoon, die verdienen gewoon meer. Nou, Joost Sprekker nog specifiek het CDA even. Wil je nog even reageren? Dan mij dan. Ja, ik wil er zeker op reageren, want het is natuurlijk een fase 1 en fase 2-lijst. Die is maken door het college. En wij willen juist zeggen dat wij vinden dat fase 1 en fase 2 eigenlijk samen kunnen. En als je goed naar mij heert, is het echt wat wij heel belangrijk vinden, dat wij die procedures op gang brengen, dat we daarop inzetten. Want dan kun je fase 1 en fase 2 voor 2024 kleren. Nou, dan is misschien toch voortschrijdend inzicht of een oren wiezen. En aan het jellebord zitten. Ja, maar we moeten dit nou weer afsluiten. Maar we moeten, ja, dat klopt wat net. Maar we dadelijk nog even verder discussiëren. Want wij pakken de volgende stelling, Braaksma. En misschien met jou dan wel opdraven. Want het zou samen wezen kennen. Want hier komen 2... Nee, Grieten, Skaafstal komt hier. En dicht naar Verve, daar komt hier. Maar je komt ik aan de beurt, ja. Met je net er ook. Van de tweede stelling dat we het nou over hebben willen. En dat gaat ik hoe het weien, en specifiek hoe het weien op het platteland. En de stelling is, het weien op het platteland in het eerste van de gemeente is prachtig. Dat je er min komen kennen, maar we dan maar op een keer op tand nemen. VVD en Partij van de Arbeid gaan daarover in discussie. Er is ik telefoon, hebben we een beller. Is dat belangrijk dat we het stil is, Marten? Nee? Oké. De stelling. Een soort voordeel als je wijn op het platteland, maar daar zit ik wat nadeel aan. Ja, en als je net eigen vervoer hebt en dus afhankelijk binnen van de bus, ja, dan mag je dat op een keer op nemen. Of ergens oors wijnen. Zit het maar.
Nou, heel toevallig dat wij van tevoren het hier over hoorn hebben. En we hier beide de stelling volledig oors interpreteerd. Ik hier hem inderdaad op het openbaar vervoer. Hier ik hem uitlijnen. Nou ja, Digna kan zelf zijn meteen uitlezen hoe zij hem uitlijnen hier. Ik denk vanwege de wegen dan, de ontsluiting. Ja, dus zij begon over het openbaar vervoer. Maar misschien is dat ook wel het verschil in je achterban. De ene de arbeider en de oren die hem een auto permitteren kan. Ja, je weet het niet. Je denkwereld zit misschien toch wat vastklonken aan je achterban. En zo raar is dat net. Maar ik dan even hoe dat hier een bier vervier. Maar je dan maar op een keer hebt. Ja, dat is nog eentjes, hè? Nou, ik heb vanmiddag, ik werk hier in Grijns en nou ik in een lastig gedeelte van Grijns. Dus ik hier zijn uitzocht, stel nou, want ik ga dan maar de trein, maar ik mag nou maar de bus, joh, vanuit mijn locatie van naar Muntjesziel. Wie ik heel benijd, hoe lang, want meten is weten. En dan wie ik, je krijgt op tijd best van het debat, een kwartier van jou weer voortgaan. Dus dan wie ik een kwartier van zo'n in Muntjesziel west. En toen dacht ik, 3 uur een reistijd, maar de bus vanuit Grijns, dat vind ik nogal wat. Als ik nog even uitrekenen wat dat kost. Het zit volgens mij om en bij enkele reis zo'n €95. Trein is duurder. Ja. Oh, en met de auto op het heden denk ik wel. Maar Jochie, het is helemaal interpreteerd hoe de ontsluiting met de auto. Ja, dat klopt. Ja, wij denken dat er nog wel wat te halen valt, wat winst. Verbreding van de skiering, de N358 en de N355, die moet eigenlijk ook een betere aansluiting. Ja, maar dan heb je het alweer over de wat grotere wegen. Maar hier, de weggetjes hier onderweg naar Muntjesziel. Moeten die groter, breder? Nou, groter. Als ze veilig genoeg zijn, dan hoeven ze niet groter. Want dat tast het landschap ook weer aan. Dus dat is ook niet wat wij willen. Ja, maar de boeren met die grote dingen achter hun trekkers, die willen misschien wel dat het wat breder wordt. Ja, maar dat zou inhouden dat het niet meer veilig is. Dus als het niet meer veilig is, dan moeten we er wat aan doen. En dan desnoods maar vergroten. Ben je hem direct voor als Partij van de Arbeid? Van als de veiligheid verregelt, bijvoorbeeld vanwege die landbouwvoertuigen, het wat breder, dan investeren we daarin? Nou, ik wil hem wel omdraaien. Het is de vraag of het nodig is om nog saai intensief landbouw te passen. Dat we net op een andere manier met green om te gaan. Dus of het überhaupt nodig is om zo groot materiaal op de dik te houden. Dat het misschien ook naar een inclusieve landbouw kan. Ja, dus stel ze vraag, maar eigenlijk bedoel ze daarmee te zeggen, dat vind ik. Het hoeft net meer zo groot. Ja, dan maak je het, ja. Nee, in principe vind ik dat wij nou een andere manier van landbouw moeten. Mooi eigen op de toekomst, ja. Ja, op een oorwijze bordje. In elk geval ik met minder grote apparatuur en weet ik volle wat al hier. Natuur inclusief, ja. Maar even weer hoe die bereikbaarheid. Dat verhaal hoe het IPB verviert, spreekt jou dat als VVD'er dan ik helemaal net om? Oh ja, zeker wel hoor. Alleen ja, wij hadden het even anders bedacht. Maar dat is natuurlijk kwalijk dat je zo lang van tevoren weg moet. Maar ja, oké, er kan natuurlijk ook niet een bus rechtstreeks van in haar geval Groningen naar Muntjesziel rijden. Dat lijkt me ook wel. Nee, maar dat is nou eigenlijk ook de achtergrond van de stelling. Ja. Als je ervoor kiest om in Muntjesziel te wonen en toch in Groningen te werken, dan is dit een van de consequenties. Ja. Maar dat weet je dan voordat je er gaat wonen natuurlijk ook. Ja, precies. Maar dan moet je dus eigenlijk ook niet zeuren als het lastig is om naar de plek te komen waar je naartoe wil. Nou ja, zeuren is een groot woord, maar dat zijn gewoon consequenties. Dat zou hetzelfde zijn als je in een dorp gaat wonen waar geen supermarkt is. Ja, dat weet je van tevoren. En als je er dan gaat wonen en je wil er wat aan doen, ja, dan kan je er of wat aan doen en zorgen dat er een supermarkt komt. Maar ik denk niet dat dat aan de gemeenteraad is om daar wat van te vinden, waar iemand gaat wonen en hoe die dan vervoerd wordt naar zijn werk. Nou ja, nee, maar het gebeurt ook nog wel eens in kleine kernen waar allerlei voorzieningen zijn, dat je om die reden daarvoor kiest. En dat dan een jaar later, langzaam maar zeker, al die voorzieningen toch verdwijnen. Ja, en dat is ook de vraag in hoeverre je dat aan de gemeente kunt verwijten. Maar nog even die toegankelijkheid en de ontsluiting van het platteland. Is dat op niveau hier? Ik woon zelf in een buitengebied wat slecht ontsloten is, waar geen openbaar vervoer voorradig is. De berm had altijd een eind fietsen. Ik vind het is inherent nou zoals het georganiseerd is. Maar ik denk, als de woningbouw, dat je misschien toch wel naar een systeem had om toch inzichtelijk te maken waar de behoefte er leidt. Welke dwarpen bijvoorbeeld mat beter ontsluiten werden zo. En ik denk dat je daarover, hebben we het straks ook horen, dus in gesprek moet gaan om te zien waar
de grootste behoefte leidt. En dat je misschien daar iets meer op moet investeren. En dat je dan op de oren komt iets moet litten. Want het kind net en. De kind net grote bussen rieden mij een cliënt of een reiziger erin. Dat is ook net reëel. Er binnen goede alternatieven voor. Want die had ik vanmiddag ook besjoen van wat is nou het alternatief. Maar ik denk dat je inzichtelijk moet op het Warpenek en op het platteland wel leidt de behoefte. En met name verbeteren dat het wel een veilige route moet wezen als ze met de openbaar vervoer verder moeten. Want dat vind ik op het platteland wel een ding. Helder? Pleiten wij ervoor en ik gooi hem erin dat voor u in het buitengebied de snelheid wel naar 60 kilometer mee. Voor de veiligheid. Het hele boetengebied? Ja. Oké. Nou, dat is een stelling. Goed idee trouwens. 60 kilometer maximum. Nee. Nee? Oké. Nou, daar hebben we een groot verschil. Dus als je hem twijfelde tussen deze beide partijen en dit krijg ik heel belangrijk vinden, kan dat een beslispunt wezen. Nou, er zijn verschillende mensen die reageren willen. FNP. Ja, tegen dank, heer Koster. Dus we hebben deze stelling ook lezen en heel breed interpreteerd. Ontsluiting, bereikbaarheid is een heel breed begrip. Net zoals dus je hebt ook OV bij. En je moet je wel realiseren dat je, als je het gaat over hele grote infrastructurele projecten, grote dieken, dat het ook een kostenplaatje had. Dus misschien zou je daar bij wij blijven moeten. Maar oorzaken van ontsluiting, en er is ook al een beetje onrefereerd. Mevrouw Skaafsel zei de oplossing is een mat naar 60. Nou, dat hoeft van de FNP net. Het boetengebied, dat gaat alle keer prima. Maar wat net wel een probleem is, en dat zullen we ook wat we hier herinneren, smelle dieken. Werd auto's doorheen matten, werd misschien ook wel trekkers doorheen matten, maar werd ook de fietsers doorheen matten. Bij nacht en ontij, naar de squallen, naar de peervoorzieningen die je nog bent. En dan denk ik, zet daarop in. Dat is ook een stuk van bereikbaarheid. Helder. ChristenUnie, de jager. Nou, ik heb hem ook interpreteerd als zijnde ongeveer openbaar vervoer. Het is verleden week waas, die had een gesprek met mij, een provinciaal fractielid van de huis. Over het openbaar vervoer, en met name je dat toen over het krassen van Beuzelen en Jen 50 in Dokkum. Daar werd het idee opperen om Friesland, om de grote lijn die we uitbesteden, aan de River bijvoorbeeld op dit moment. Het is een provinciale taak trouwens, net van de gemeente. Friesland opdelen in 4 delen, Noordwest, Noordeast, Zuidoost en Zuidwest. En daar concessies te verlenen voor openbaar vervoer op maat. Dus liedschalig. En de stelling gaat volgens mij ook over het ontsluiten van de oostelijke Roenweg om Kolm heen. Nou, dat hebben we in het verkiezingsprogramma staan. Daar hebben we vlak voor. In de vorige periode ook voor. En over deze periode. Consistent, daar horen we van. Braaksma. Dat zijn 60 kilometer op is boetenwegen hier op platteland. En wij zijn voor vrijlezende fietspaden. Belang van Nederland. Ja, volgens sommige partijen zijn de boeren redden te voet. Maar het is heel belangrijk natuurlijk om dienstbaar te wezen, ook voor de landbouw in dit mooie gebied. En ik wil er een bij vertellen dat we moeten ook koesteren het mooie open landschap hier. Hè? Dus geen grote megamalale zonneweiders of windmolens, dat moeten we hier absoluut niet willen. Ja, daar komt het in deze stelling even net hoe, hè? Nee, maar als je... Ik begreep, ja, je mij best je punt even meisje, dat is prima. Ja, maar als je goed leest, dan kun je hem zo breed maken wat je wilt. Wat ze hier ook aan tafel zetten. Dus het hoort erbij. Het hoort ook bij ontsluiting en alles. En als je leefbaarheid wil creëren in een dorp als Muntjeshiel, dan hoort alles bij elkaar. Dus zowel wonen als er weer gewoond wordt en dan komen weer jonge kindertjes en die moeten weer naar school. Dan zal ook een dorpsbus natuurlijk veel beter functioneren dan dat de nieuwe aanwas er niet is. Dank u wel. Nou, ja. Ik weet het, maar we hier nou ik van denken dat dit een bepaalde... Maar het wie even duidelijk. Ja, maar het is letterlijk wat wiebelig hier op het podium, ja? En aan de ene kant wat meer is aan de oren, dus ja. Maar hij had natuurlijk wel gelijk. Als ik daar kom met de microfoon, en ik heb het over stelling A of B of C ha. Maar als je als politicus een watskip ha voor de mensen in deze regio, dan pak je natuurlijk je moment even. En als die microfoon er is, dan word je even zitten wat je wil. Het is net voor niks dat we hier maar in je microfoon hebben. Omdat ik daarmee hoop nog een beetje de regie in handen te krijgen. Maar je kent er gebroek van mij zien dat die er wel toe, vond ik. De tweede stelling maar wat nodig hoor ha. En dat gaat echt over deze regio ik. De Waddenpartij wil je graag haar en gemeentebelangen. Dus eigenlijk Hazelaar en Pieter Braaksma. Dus kies positie, jonker mij. En de stelling, dat is vanwege skeer terug de gasopslag bij Griepskerk en de verskate gaswinlocaties in deze regio, moet de gemeente eenzelfde lobby vieren van compensatie als bij Ternaert.
Er is voor Ternat nogal een lobby gevoerd. Als daar dan toch naar gas geboord moet worden, scheef onder de Waddenzee vandaan. Laat dan in vredesnaam ervoor zorgen dat een deel van de revenuen in de vorm van compensatie voor het gebied zelf, waar het gewonnen wordt, beschikbaar komt. Er is enorm voor gelobbyd, onder andere vanuit de gemeente. En de vraag rijst nu, hier zijn ook gaswinlocaties in de omgeving. Hier zit je in de buurt van Grijpskerk met een opslag met mogelijke consequenties. Diezelfde lobby verdient deze regio. Wat vindt u, meneer Hazelaar? Nee. En in het verlengde daarvan vind ik dus ook dat de gemeente uit het omgevingsproces Ternat moet stappen. Want die 60 miljoen waar iedereen zo verlekkerd naar kijkt, dat is natuurlijk ten eerste maar 30 miljoen voor de gemeente. Dus dat is al de helft. Ja, 30 miljoen gaat naar het waterschap en naar de provincie. Ja, dat is dan wel voor de regio. Ja, maar niet voor de gemeente. Maar goed, u zegt, gauw mee ophouden. Waarom? Want het is ook in 10 jaar. Dus het gaat in feite over 3 miljoen per jaar. En dat is dan de Waddenzee waard. En dat is dan de natuur die hier waard. Het is de bijna onbegrijpelijke manier waarop mensen in staat zijn de aarde leeg te roven. Daar moet er eindelijk eens een keer een halt aan komen. Het gaat er niet om dat we nog meer overal uitpeuren. Het gaat erom dat we ietsje minder doen. Gewoon ietsje minder. Raaksma. Ja, nou ik heb zelf die motie in de tijd bedacht om die 60 miljoen onder andere naar ons gebied toe te krijgen. Indien er wel geboord wordt. Wij zijn tegen boren onder de Waddenzee. Alleen als het dan wel gebeurt, dan zeg ik jongens, dan mogen we ook weer gecompenseerd worden. Nou, in dit gebied wordt al jaren gas gewonnen. Dus de insteek zal op een hele andere manier ook wezen. Want er liggen al, zeg maar, of geen afspraken. Maar dan is het al heel moeilijk om een vergunning die al verleend is, om daar nog een vergoeding voor te krijgen. Maar ik denk met goede bestuurders en met een beetje goodwill in Den Haag dat het mogelijk is. En Den Haag, dan denk ik aan de naam trouwens. Maar de vraag was, daar moet een vergelijkbare lobby voor plaatsvinden. Wat u betreft gaat die lobby er komen. Nou, ik denk niet alleen voor dit gebied. Er zijn veel meer plekken bij ons in de gemeente, zoals Blaia, Engwierum, noem maar op. Ja, maar dat vinden de dorpsbelangen hier ook heel belangrijk, maar die vinden het nog net iets belangrijker voor hun eigen regio. Gaat u zo'nzelfde initiatief nemen met een motie? Onze eigen regio, dat is onze hele gemeente. Wij staan hier niet voor één dorp of voor een klein stuk. Dus want alles gaat voor één gemeente. Wij willen daar, nou die motie, die hoeft er denk ik niet te komen. We kunnen dat denk ik bespreken om te kijken wat de mogelijkheid is. Kan ik momenteel zo niet bezien. Ik wil er nog even een oorpunt bij beloeken. We hebben op dit moment, we hebben het er net even over gehad, de dreiging van Poetin. Het feit dat we misschien wel veel minder gas zouden moeten willen uit Rusland. Is dat dan geen reden om te zeggen, nou pomp dan hier maar wat? Want ja, een aardbeving hier meer is misschien toch minder ernstig dan de consequenties die we anders over ons heen afroepen. Ik denk dat het een hele goede zaak is wanneer we proberen zo snel mogelijk onafhankelijk te zijn van het gas van Poetin. Maar dat betekent in mijn visie niet dat je dan hier meer gas zou moeten winnen. Ik heb het net gehad over bezuinigen en over isolatie en dat soort zaken. Maar het gaat om 15% van de behoefte. Dat komt uit Rusland. Je kan natuurlijk ook kijken of je die 15% in eerste instantie ergens anders kunt kopen. Zou het voor jou misschien wat soepeler kennen om te zeggen, nou Ternat vooruit dan toch maar zeker met die compensatie in de achterholen, als we daar Poetin de poort mee dwars zetten kennen? Ja, dan moet ze jongen maar te boeren. Nou ja, je moet realistisch zijn. We willen net kort zitten. Want het meeste weer dat we jong thuiskomen dat het gas voor is. Hè? Dan we al je weer nuchter, dan 7 duurkater, dan moet boeren. Dus en de productie van uw producten wil we ook al die terug in halen. De kosten die we al kort zetten. Dus we moeten wel weten waar we mee bezig zijn. En als het nedig is, is het nedig. Maar liever net. Helder. Nou, Jimke, we zitten hier. Ik ben benieuwd wat daar verder nog wat van zitten wil. Het CDA, dan mag ik je weer even een beetje balanceren haast op de eind van het podium. Ik ben heel tijd benauwd dat we de zuiver donderen, maar dat valt er wel een beetje te. Nee, als ik die hand werd de 4 achter je door, dan is dat weer grensoverschrijdend. Dat mag ik net hebben. Dus we toch een beetje voorzichtig gewoon. Maar jouw reactie nog op deze discussie? Ja, want wat hier aan de hand is, het zijn eigenlijk 2 dingen. Even denken, we hebben over een omgevingsproces, hè? Wat er eigenlijk soortgelijk als internaat komen maakt. En dat omgevingsproces van Ternat is juist hartstikke mooi, want er zitten 3 dingen in. Er zit een ontzorgingsspoor in, een stichting Waakhoen, een skeerregeling, maar ook die compensatieregeling.
En wat in die stelling zit, is eigenlijk, we willen extra een soort van compensatieregeling hebben. Maar voorop moet staan dat er skiën, moeten we er sowieso voor staan. En daar moet dus de gemeente keihard voor lobbyen. En dan komt het eruit op dat omgevingsproces eigenlijk. Want nu is er een nieuwe situatie voor Griepsterk. Want er is nou een zaak van dat er hier wel laag calorisch gas naartoe moet. En dat betekent dus ook een nieuwe situatie. Dus ik denk dan dat er dus kansen binnen om extra een soort van omgevingsproces wel los te krijgen. En daar moeten we als gemeente echt het best voor doen om die lobby op te zetten. Ja. Nou is dat in Friesland een hele grote gemeente, maar Griepskerk leidt er krijgt net in. Nee, maar het gas, of dat filter, leidt wel ten dele onder Muntjesziel en Waafstermoenen. En dat je het lieke goedbuurtgemeente. Neemt het CDA een initiatief om die lobby te starten? Zeker nemen wij initiatief. Ik had er wel zin in. Of het CDA had er zin in, sorry. Dat mag even wennen om hier. Nou ja, maar Joostien, dat is de varonvrouw van het CDA in wat is Friesland. Dus dat is even de injemoelen, weet je, om mij praat. Zeker, ja. Duidelijk. Ja, sociaal in wat is Friesland. Het wordt een griene partij. Ik ben benieuwd, hoe steen je hem hierin? Nou, ik wil even reageren op die stelling. Want natuurlijk, dit is natuurlijk gewoon een riksverhaal. Dit, hè? In Grains hebben we het ook, jongen. Ja, er wordt eigenlijk geen vergoeding om, jongen. En dat speelt hier natuurlijk. Kijk, hij had al jaren, ik kwam naar Pomp, Dakkemerij Zeel, Muntje Zeel, voetbalveld de Lauwers, wordt al jaren gas wel. Mensen kregen geen compensatie hiervoor net. Nou, dat is eigenlijk wel jammer. En daarom zou je best wel, wat het CDA ik zei, een soort van lobby bedenken kennen, dat je hier wel vergoeding van krijgt. Want je bent ook al mensen met skeren. Ja, nou, dat weer een concrete vraag in die stelling feitelijk. Van, het gebeurt internaat, dat is een andere situatie, akkoord. Maar zo een vergelijkbare lobby van deze regio en om mij van de hele gemeente werd gas won wordt in Lietseputten ik opzet worden matten. En Joost is ja. Ja, als die Noorwegen is, Joost, dat zien. Nee, maar daar heb je het om te doen. Ja, het antwoord weer ja. Ja. Wordt noteerd er. Ja, mevrouw Klinkenberg. Ja, dank u wel. Nou, het is even moeilijk uit te leggen, maar het omgevingsproces, dat is eigenlijk een pilot. En moeten wij niet wachten tot die pilot dusdanig uitgewerkt is dat we weten hoe het ook voor de rest van de omgeving... Ja, maar dan stelt u weer een vraag en wij willen graag de antwoorden hebben. Ja. En wel een antwoord op de vraag van moet er een vergelijkbare lobby worden ingezet als voor Ternate is gedaan? Ja of nee? Nou, ik denk het niet, als ik het dan goed uit mag leggen, van wacht even af hoe deze pilot afloopt. Want het is niet alleen hier, het is Anjum, het is Engwierum, dat we voor het hele gebied dat aangevragen. Dat bedoel ik, het is een pilot, wacht af hoe de pilot afloopt, of het echt gaat lukken. Dank je. Ja, nou, wacht je is net uw kortste kwaliteit, maar clear. Ja, Johan Talsma, wat vindt u? Ik vind gewoon dat je van tevoren het traject goed gecompenseerd moet worden. Dat mensen van tevoren weten dat als er schade is, dat het goed ook ingeperkt wordt. En ik vind ook dat er wordt zoveel geld gewonnen met gas, dat je sowieso de mensen ook wel 10 tot 20% zou moeten compenseren. En als we het nog veel breder trekken, we hebben zoveel goud in de grond zitten. Als je dat op een verantwoordelijke manier naar boven haalt, dan zou heel Nederland miljonair zijn. Dus ook voorwinning zo snel mogelijk bij Ternaert en al die kleine putten hier in de omgeving. Nogmaals, als we boren met fatsoen en van tevoren goede afspraken. Ja, maar dan is het een ja. Zeker, want vooral onder het wat gebeurt er niks. Oké, dat is uw opvatting. Daar wordt misschien verschillend over gedacht, maar dat kan. Dat is ook weer het leuke in de politiek. En dan kunnen we daar misschien na afloop nog wel even over doordiscussiëren. We zijn nog lang niet door onze stellingen heen. Dat wil zeggen, we pikken weer een paar interessante punten erbij. In de vierde stelling gaat het over de gemeente die zich gaat inzetten voor optimaal onderwijs in goede gebouwen. En als het financieel niet anders kan, moet het maar geconcentreerd worden in grotere dorpen. We gaan daarover discussiëren met Kootje Klinkenberg en Aantjelle Soeboer van respectievelijk Actief Lokaal en de FNP. Politici komen naar voren. De stelling is ook in beeld gebracht. Ja, dan gaat het over het onderwijs, Soeboer. Jou had ik een achtergrond in het onderwijs. Je bent een leraar, door nou wat oor. Je bent nou wat onderwijsbegeleider meer. Had ik dat goed begrepen? Ja, je had ongeveer begrepen. Ik ben nog steeds actief in het onderwijs. Ik ben inderdaad docent op het voortzetonderwijs. En ik ben nu onderwijsadviseur. Dus ik kom nog steeds op squallen, maar nu vanuit de andere kant. Ja. Maar goed, Joost hier natuurlijk als listloeker van de FNP. En wat is jouw reactie op deze stelling? Concentreren op grotere plakken, omdat je dan betere gebouwen faciliteren kunnen. Ja, ik denk dat je dat net wel moet.
Want je hoeft fusies net actief tjen te werken. Altijd ontstiert en ontstiert het en als er goed op praat wordt, dan wordt er goed op praat. Alleen je moet er wel heel wat aan denken dat je een mooi plattelandsgebied waar we hier feitelijk in zitten, net leegloeken. En dat kan wel het gevolg zijn als je heel bot op fusies in grote plakken inzetten. En er zijn natuurlijk nog volle meer dingen die wichtig zijn dan alleen nog een grote squallen en een groot squallengebouw. Mevrouw Klinkenberg. Nou ja, daar ben ik het wel mee eens. Eigenlijk zou je ook, stel dat die scholen te klein zijn, wat het aantal leerlingen betreft, de samenwerking met andere scholen moeten zoeken. De Holdert is een grote plaats, maar in de kleinere plaatsen kan je dat natuurlijk ook doen om dat in ieder geval te bevorderen en dat je wel die identiteit bewaart. Als je het zegt over de identiteit van de school, wat voor scholen of het maar is, dat je de samenwerking zoekt, maar alsjeblieft hou het op het platteland, want de school is zo belangrijk voor de rest van je leven in wezen. Ja, dat is heel belangrijk. En daarom is ook de kwaliteit van het onderwijs heel belangrijk. En ik hoor mensen vaak zeggen van, op zo'n kleine school kan die kwaliteit niet worden gewaarborgd. Nou, dat ben ik dan met die mensen helemaal niet eens. Want, Kijk er ook heel boos bij. Want wij hebben ik word niet boos, een school in Jussens en die heeft een samenwerkingsverband met Anjum. En dat is een hele goede school. Oosternijkerk, ik ben daar diverse keren geweest in verband met de kinderburgemeester. Mocht ik dan proefles geven, om zo maar te zeggen. Hele goede school, dus daar ben ik het absoluut niet mee eens. Ja, dat zei je, maakt het de schaal van de squallen van de kwaliteit net uit? Nou ja, op een gegeven moment dat de squallen heel lieds wordt. En je hebt echt hele lietse klasjes. En Ben die zitten 4 uur lang bij elkaar in de klasse. En daar zit misschien 4 of 5 leerlingen in. Dan moet je misschien nadenken hoe het op een andere manier echt kunnen zo. Maar een heel wichtig punt. Want we hadden nou echt even alleen nog zeggen hoe het onderwijs. Alleen nog zeker in het basisonderwijs, dat wij het op basissquallen hebben, die hebben net alleen nog de functie van educatie. Een basissquallen had ook nog een hele wichtige sociale functie. En als je die uit de wieken en uit de dwarpen helje, dan is dat echt een verering. Daarnaast vergrut je ook de afstand tussen de squallen en tussen de mensen, dus tussen de ouders en de leerlingen. En wat je daardoor krijgen kan, is dat bijvoorbeeld leerlingen net meer op squallen komen. En als zo'n squallen in het dorp zit, en dat zit daar inkapselen, en elke in een kinderkoor, en die jongen of famke die zei, ja, ik blijf maar weg thuis, dan kan het volle beter wijzen dat een van de leerkrachten, of de directeur, of een van de vriendjes en vriendinnetjes zei, kom op jong, mij. Dus dat is een hele wichtige sociale functie. Maar je wilt ook graag dat zo'n lokale school in een klein dorp kwalitatief goed is, maar dat ook de locatie, het gebouw met de faciliteiten die leerlingen worden geboden, ook op peil zijn. Kun je handhaven, je oordeel van ieder dorp moet eigenlijk zijn eigen schooltje kunnen houden als je ook vindt dat we die hoge eisen aan het gebouw en de faciliteiten daarin gaan stellen? Nou, als het om onze gemeente gaat, dan hebben we de wettelijke verplichting om dat te doen. En dat er in het verleden, zeg maar de laatste 10 jaar, altijd over een IAP gesproken is. Over een wat? En dat is een integraal huisvestingsplan voor scholen, laat ik het even goed uitleggen. Nu zijn we ermee gestart. Deze wethouder die heeft het opgepakt. En ik heb er ook alle vertrouwen in dat ook voor de kleine scholen het financieel haalbaar is. Als wij maar met elkaar daar goed over nadenken. Maar het moet niet zo zijn dat alleen in Dokkum, ja, nou zeg ik het zelf, want daar houd ik niet van om dat te zeggen, maar dat alleen in de grotere plaatsen mooie gebouwen staan. Dat moet ook in de kleinere plaatsen. En dan ben ik het helemaal met meneer Soepoer eens. Dat gaat om die hele sociale. Hoe vaak is het niet zo dat je nog vriendinnen hebt vanuit je lagere school, de basisschool, die zo belangrijk. Dus ook het schoolgebouw is inherent aan dat. Maar ik had die squallen 4 kilometer verderop in een oordwarp zien hier, ging je die herinneringen misschien wel houden. Dus het is net zo dat die er alleen nog maar binnen vanwege dat liedse squaltje. Nee, maar goed, slotwoord nog even in deze discussie van jou. Een slotwoord van mij zo wijzen, en we ben natuurlijk een mensziel, dus dan moet je het er echt voor hebben. Een slotwoord zo wijzen, bevoegt je hem squallen hier, het oog. En we strippen natuurlijk als gemeente hier van Nijbouw, als tot er net in zit, je dan wat je onverbouwd van kennen, maar misschien een behind budget toch realiseren kan om die squallen te horen, kosten wat het kost. Want als die squallen voortgaat, dan heb je echt keelslag op de eerste flank en het resultaat zal wijzen dat een heel soort ben net de karmaatjes wil. Om naar een oorplak in Noord-Est-Friesland te gaan, maar misschien wel rechtstreeks naar Griepskerk of een oorplak. Dus bevoegt je de positie van je squallen. En wat vooral kan de gemeente daarin spelen? Want je zit kosten wat het kost. Dan denk ik van, hij rammelt alvast met de beurs.
Nou, maar weer allemaal al een heel skof met de beurs. En dat is ook wat ik zei. Is we willen echt wel squallen bouwen, nijbouwen, verbouwen. Dat is waar het integrale huisvestingsplan echt voor is. Maar het helpt natuurlijk altijd als je een duidelijk signaal uit de meerskip jaren. En daarom zei ik bevjocht zie hem squallen, want het zo spietig wezen als het net hoegt en het gaat wel sluiten. Nou, dadelijk naar Orin meer contacten daarover onder oren over het onderwijs. Even, ik ken eigenlijk automatisch deze kant altijd wel oprennen, want weet het ik hoe gaat, Talsma wil er wel wat over zeggen. Natuurlijk, we hebben overal mening over. Ik denk ook dat misschien, om dat ook mee te geven, dat in die kleine kernen zou je misschien ook kunnen combineren met bijvoorbeeld bepaalde dorpen zijn ook de dorpshuizen zijn versleten. En zie dat je er bijvoorbeeld een multifunctioneel gebouw van kan maken. Dat je de scholieren kan houden in je dorp en dat je een multifunctioneel centrum kan houden en bijvoorbeeld een tandartspraktijk hebben. Ik weet het niet. Noem maar wat. Hier de squallen bij ombouwen. Nou ja, noem maar wat. Bouwen naar maatwerk leveren. Elk dorp heeft een ander karakter en elk dorp wil anders. Dus opkomen van de dwarpskwallen, dat is duidelijk. Ik zeg even wat er nog meer al je steengon is. Het hoeft al je net, maar het mij al je wel. Nou, van uiterst rechts naar uiterst links. Maar ik zit dan altijd, voor de meesten die het zeel is, krijg ik door om. Nou, ik vind het wel heel mooi wat Taalsma zei en wat Soelboerek zei. Als het draagvlak is in het dorp, dan moeten we ervoor staan. Dan moeten we zo'n squallen perspectief bieden. Want het gaat net alleen nog maar om van, maat zo'n squallen er voor de eeuwigheid staan. Je maakt ook zien van, naar een perspectief van, nou voor 15 jaar. Dan had het dorp, dat was het dorp gewoon gunnen. Want daar gaat het om. Het uitgangspunt moet wezen, als het kan, om de aantallen, de liedse squallen, behouden van het dorpen. Zeker behouden, want als het draagvlak in het dorp zit, dan moeten we het behouden. Helder. Nou, bij nadering zien toch ik de VVD nog even mijn reactie. Ja, ik kon niet zo snel. Nou, ik denk dat we de tweede deel van de stelling, dat we wel heel goed moeten beseffen dat als het om een samenwerking gaat, dat dat niet aan de gemeente is, maar aan de schoolbesturen en de Raad van Toezicht en nou ja, de scholen zelf, of ze dat willen of niet. Het is altijd even goed om je te beperken tot waar het eigenlijk, weet je hoe gaan als gemeente hier. En er zijn een heel soort dingen die in de regio spelen, dat we graag misschien wel op sturen willen, wilst de gemeente daar vaak helemaal net hoe gaat. Dat is de andere kant van de medaille. De laatste stelling die ik hier onder water stel met twee mensen aan tafel, Sjoerd Keizer en Johan Talsma. Je hebt al mij tocht, wij matten haast wel de jongen wezen die er dan voor in de benaming komt. En dat is ik zo. Zin en BVNL. En de stelling wie de bestrijding van jarmoed in de gemeente moet verder gaan dan wat de wet verplichtet. Als dat meer geld kost het en er dus op oorzaken bezuinigen worden moet. Keizer. Ja, een mooie stelling daar. Het is wel heel toevallig dat in december van vorig jaar er in uw gemeenteraad een heel naar jarmoederbeleid en schuldbeleid en met name op de baanrechten. En daar staan 48 speerpunten staan daarin. Nou, als je dat even terugnemen, nou, dan gebeurt er heel wat in uw gemeente. De meeste, dat is de bedoeling van 2022 tot 2026. En dat zijn al die zaken om zeg maar, de positie van mensen die in jarmoed leven te verbeteren. Ja, zeker. Ja, klopt. Is dat een taak van de gemeente? Ja, dat denk ik wel, maar ik denk net dat het kosten wat kost meer geld met kostje. Ik denk dat je ook maar naar hoe krijg je mensen aan het werk? Hè? De grens van netwerken, dus een uitkering naar werk. Soms dan loont het net eens om aan het werk te gaan, omdat het echt minimaal verschil is. Of soms moet ze geld erop inleveren om aan het werk te gaan. En we hebben eerst een heel mooi pateer met Jan Knol van Dokwerk. En die ja, wat je nou zei, hier, dat werken stimuleert. En dan zien dat de meesten voldoening had ze jongens thuiskomen van hey, we hebben lekker aan het werk geweest, het had ik wat opleverd en het is beter dan op een bank zetten met een minimumleentje. Maar dan wie je jou wel op een probleem dat de gemeente net oplossen kan. Nou ja, ik denk als stimuleren kist, maar zulke bedrijven als Dokwerk, dat is juist wel stimuleren kist. Ja, maar je ziet het verschil tussen neerdwaan en thuis zitten en wel wat waan. Dus het verschil in belening met grutter worden, maar dat is inkomenspolitiek en dat wordt net in de gemeente hier bepaald. Nee, dat ben ik wel eens. Maar als dat mensen net stimuleert om te werken, dan komen ze er nooit van al. En dan, als dan shirt gewoon goed bedrouwd, wij hebben als Dokwerk, die gewoon shirt van mensen, hey, op mijn pad komen ze eerst een keer te zien, daar staan wat fietsjes en wat dingetjes en ze gaan onjong. En hey, mensen vinden het ook leuk. En dan komt de rest vanzelf. Maar als je er niks van doet als gemeente, dan komt het nooit. Maar je zei het voordeel van, maar dat hoeft net automatisch te budgetten dat het duurder wordt. Dus dat het de gemeente meer geld kost en dat we elders bezuinigen moeten. Nou ja, dat heeft helemaal geen zin, want meer geld lost meestal niks op. Je moet de problemen aanpakken waar het leidt.
Ja, maar dat probleem wie ook krijgt dat die mensen te min geld krijgen als ze aan het werk gaan. Dus dan zit je ze wat extra. Maar oké. Nee, oké. Nee, dat had meer met de begeleiding van de mensen te doen, wat Talsma bedoelt. En dan moet natuurlijk geld beschikbaar komen. Als je jaarmoederbeleid hebt, ja, dan moet specialisten opzet worden vanuit de organisatie. Maar misschien ook verboden een organisatie. Die mensen dus bijstaan hoe ze de centjes goed uitjouwen kunnen bijvoorbeeld. Nou, iets met voeding. Er zitten een hele prutte, ja, die 48 speerpunten die ik kan opnemen, maar dat is wel afhankelijk van begeleiding, dat mensen begeleid worden. En ik ben volkomen met Taalsmien dat dogwerk een hele belangrijke rol spelen in deze. Maar jullie nemen van al die punten nou even tussen Noors en Lippen terug voeding. Wat mag me daar concreet bij indenken? Want als ik in de supermarkt kom, dan is zo'n eten volle duurder als een doos frikandel. Ja, klopt. En als ik dus net volle te besteden had, dan kies ik misschien heel gauw voor die doos frikandel. Ja, maar dat mag je dus net doen. Maar hoe wil jou dat als gemeente sturen? En je kan misschien ook nog wel afvragen, waar bemoei je je mee? Nou ja, maar je wil die mensen wat fruit helpen. Hè? Die mensen, wat Talsma zei, ja, als ze thuis zitten bij jou en ze doen niks bijvoorbeeld, dan wil je ze stimuleren. En dan je goede voeding, je daar echt bij. Nou, dan kun je wel begeleiden, kan je dat. En natuurlijk, je hoeft maar je kan wel begeleiden hoe je mensen goede voeding te geven. Dat kun je wel begeleiden. En inderdaad, je hebt wel gelijk. Het speelt kan niet duurder, maar het is wel heel belangrijk. Maar wat echt belangrijk is, dat die mensen werk of vrijwilligerswerk doen. Daar ben ze alleen maar blij van. Dan komen ze van de bank en dan worden ze door dagwerk kunnen ze heel goed begeleid worden. En even los van dagwerk, er is sprake van een soort jermoed, vooral in bepaalde regio's, ook in deze gemeente. Wat kan de gemeente daar nou verder concreet voor doen? Ja, voedingsadviezen hebben we correct even neemt, maar ja, daar zitten mensen net echt op te wachten. Maar vooral ook dienstbaar wezen. Wij hebben heel veel verhalen in deze gemeente, maar mensen waar het gewoon net goed mee gaat, die echt aan de rand leven. Dat ze denken van ja, het leven nog wel zin, omdat wij gewoon net meer fruitzuchten zorgen, goede fruitzuchten zorgen. En dan is de stap naar de gemeente daar op een of andere manier, die drempel is te hoog, of ze komen met Shannon Steel en morgen. En ik denk dat wij daar op een of andere manier, maar de volgende rit ik echt naar Shem moeten. Hoe krijg je die mensen goed in contact met het ambtelijke apparaat, zodat die mensen wel serieus naam worden en dat ze wel mijn naam worden in het hele verhaal. Ik pik nou even één ding uit dat ik weer heel actueel is. Maar vooruit. Ja, nou, ik ga hier in het dorpshuis zitten van de Rabobank. Van mijn werk en van de werk die ik budgettering. Wat houdt dat in? Dat ik elke maand met een ambtenaar van sociale dienst om de tafel zit van mensen die net zo goed met mij met deel mee komen. Dat is een heel goed systeem. Dan hebben we de mensen we dus in het zicht dat ze net in de schulden kwamen. Ja, en dan kan je zeggen, ja, dat is bemoeiend en misschien met de privacy, maar het werkte wel heel goed. Ik wil er nog even een oораspect in gooien, want dat wie ik niet zo van plan. De energieprijzen, die riezen op het heden de pan uit. En het gaat om het eigen omheen, het wordt maler en maler. Er zijn heel soort mensen die het kacheltje nou eigenlijk al net onder waren te zetten, dus ik het net betel je. Mensen die daar de meeste problemen mee hebben, zijn vaak ik mensen die, omdat ze net een soort yield omhanden hebben, ik nog in huizen wonen die het minst isoleren binnen. Hoe kan de gemeente deze mensen in de meer te komen? Ja, dat is heel lastig, maar ik denk sowieso dat het een landelijk probleem is, die eigenlijk weer, wat we heel vaak meemaken, hoe de schutting wordt bij de provincie of bij de gemeente. Ik denk dat wij als gemeente en als provincie een voestmaatje moeten en dat ik op steen moeten dat sowieso die 64% belasting die ze nou op als accijnsbroeken op energie, dat ze die er eerst al helemaal. Want ik vind dat energie, warmte is een levensbehoefte en dat moet altijd terug in. Maar goed, dat bepalen ze weer in Den Haag. Maar qua gemeente, wat kunnen we als gemeente doen? Ja, maar als je al een brief krijgt en zeggen ze van wij willen het langer zo. En je probleem is uw probleem net. Daar is wel een oplossing voor. En dat ben ik al bij de energiecoaches. Die ben bijvoorbeeld heel goed bezig. En dan samenwerken met name de werkbouwvereniging. Braaksma zei dat dit isoleren. Nou, dat is natuurlijk heel belangrijk iets om die energiekosten naar beneden te doen. Maar voor deze... Maar ja, ik ken mensen die wij in huizen, daar is geen begin nog. Met isoleren. Zeker net met de budgetten van €20 of zo die je hem dan beschikbaar stellen. Nou ja, dan mag je misschien naar de huur zijn. Ik bedoel, als een werkbouwvereniging bijvoorbeeld dat net mogelijk had om iets te isoleren, dan mag je misschien wel iets met de huur compenseren. Maar je staat achter de mensen met de smellenbeurs en zie ik naar mogelijkheden, werd dat gemeentelijk ik ken, om die te stiepen. Nou, dat is helder. Ik zal nog even wat er verder nog wat hoe sissen wil. De Haaslaar.
Ik wil niks afdoen aan het armoedebeleid, want dat is, zoals een heel bleek in het gesprek, een ingewikkelde zaak. Maar iets wat de gemeente heel erg goed kan doen en wat een glimlach teweeg kan brengen, is gewoon begin december €100 uitkeren aan iedereen op bijstandsniveau. Nou, praat hoor, wat mij betreft. Nou, daar wil ik heel graag op reageren. De gemeente mag namelijk niet aan inkomenspolitiek doen. Daar zit het grote punt. En we hebben de voorbeelden gezien in Heerenveen, de Weidemeren. Wij hebben nu een armoedebeleid, wat de heer Keizer refereert eraan. We hebben de kwijtschelding van de gemeentelijke belastingen. Die moeten we in stand houden. Dat is ook voor ondernemers met een laag inkomen. Nou, dus zijn wel mogelijkheden, maar het Rijk moet het oplossen. Die koopkrachtdaling, dat kan de gemeente echt niet financieren. Het minimumloon moet omhoog, uitkering moet omhoog. Zo net verkeerd werden. Ik hier even een vraagje. Ik ben heel blij dat de heer Talsma het neemde dat Dagburg heel goed werk deed. Alleen van mij weer de stelling van mij dat ik extra yield kost je. Want dat die mensen die nu in de bijstand zitten, al die benaderen worden en gesprek na en dan net van je maakt ontwerp, nemen wat zo'n je graag wil en wat zo'n je kennen. Wat mij dat kost je? Want ik wil maar zeggen, dat wil ik graag jaren, want dat weer de stelling, mij het extra yield kost je. Dat weer de vraag, mij het extra yield kost je? Nee, maar dat hoeft niet. Oké, hij vindt dat het net hoeft. Maar mag je hem dan maar even mee waar u bek vechten? Nee, ik wil me wel aansluiten bij de heer Braaksma daarin. Wij hadden erop een voorstel die een om mensen in de bijstand te belenen voor inzet. Dus dat ze een extraatje mochten houden. Ja, en ik vind dat wel spittig dat ik het dan Jesse wat jij dat net steunt is. Terwijl volgens mij ieder zijn intentie wel goed is die hier rond tafel zit. De intentie is goed, maar het gaat natuurlijk om wat er uiteindelijk besletten wordt en wat er regelen wordt. Nou, de heer Talsman zegt het is niet nodig, maar ik denk dat gezien de afgelopen periode met corona heel veel armoede is die ook nu op dit moment helemaal niet zichtbaar is. Dus ik denk dat het wel heel belangrijk is dat wij ervoor openstaan als gemeente om te helpen. En als dat geld moet kosten, dan moet dat. Dat ben nog eens uitspraken. De Jager. Nou, daar kan ik me helemaal achter scharen. Verleden week is het manifest Sterke Gezin aan staatssecretaris Van Ooyen, de oerhandig in de griep namens alle ChristenUnie-fractie Friesland. En daar maakt ze weer de komende tijd ook hut voor. En als de gezin en de ondersteuning meer geld hammert, dan maakt het. Want de energiecrisis wordt gigantisch. En gas is 20% duurder geworden. Want het is net alleen energie, het is eigenlijk uw zieten. Ja, je ging de beurt eigenlijk al, maar je bleef mooi staan. Nou, even hoe het geld. Er is €240.000 beschikbaar voor het armoedebeleid. En dat moet ik even zeggen. Dat is wat Braaksma zei. Het staat in het beleidsplan. Ja, ik wil eigenlijk even twee dingen zeggen dat het mij voor jou, heer Koster. Twee opmerkingen zo in deze discussie die het van iets oren aard ben. De eerste, die gaat erover dat we ons wel te degen bewust wezen moeten dat een heel groot deel van uw begrutting al naar het sociaal domein gaat en dat we daar grote tekwatten op hebben. En dat we daar eigenlijk wel als gemeente mij de vinger echt naar het Rijk wijzen mij. Want ze gooien inderdaad zaken bij u voor het sket die wij net betalen kunnen. Dus voor elke €100 die wij uitjammert, krijgen we misschien €20 van het Rijk. Je kunt ook rekenen dat budget te kwatten. Het tweede ding wat ik zeggen wil is nog wat over de energie. En ik heb ook even een berichtje maatje met energie en jerboeren. Want er worden ook hele grote parken gebouwd, zinnenparken en dat soort dingen. Zonder dat het rendeert onder lokale meerskip. En dan ben we toch fout aan de gang. Dan moeten we toch juist zeggen aan elkaar. Als meerskip, wat we maar initiatieven komen die echt renderen onder mensen die het je wijden. Dus mijn oren worden dat ze daar ook een percentjes van mij pikken kunnen. Helpt ik vaak voor het draagvlak trouwens, voor dat soort verzinnings. Ja joh, daar wilde ik nog een keer vooruit. Nou, ik wil er wel in op inhaken, want ik vind het heel mooi wat Angela zei. Wij zijn heus net voor extra yield te jaar, maar net voor het dadelijks. We moeten eerst zien wat zijn die mogelijkheden, waar is dat met dorst. En we hebben met Jan Knol praat, die kan zich makkelijk redden. Zo. Dus ik weet niet waar Pieter Braaksma dan in één keer van, nou ja, zo komen ze net doen. Als ik meestal niet ha, dan weet ze hoe te vinden, dan komen ze wel. Dan komen ze wel met voorstellen. En dan zullen we dan weer. Maar je moet net van tevoren zeggen van, hey, het jaarmoederbeleid, dat... Nou, maar je mij hem waar dadelijk ik nog uitdagen, maar je spreekt nou Braaksma persoonlijk om, die mij nog even reageren. En dan gaan we naar de uitdaagdebatten. Ja, nou, het is heel mooi dat Dagburg zich heel goed redden kan. Alleen dit is een project wat krek rent. En je moet eerst altijd een dubbeltje uitgaan voordat je een kwartje barren kunt alsmaar. Ben je maar me eens dat je dat dubbeltje wil Jan wil om het aan de gang te krijgen? Je praat het waar ondernemers. Ik neem aan dat het antwoord ja is. Het rendeert altijd. Goed zo. We gaan met de uitdaagdebatjes beginnen. Begin ik gewoon daar, kom ik dadelijk bij die. CDA, ik zou zeggen, kom erbij.
En dat doen we hier weer mooi aan tafel. We gaan praten. Elke nien krijgt de kans om een orenlistloeker te bevredigen, u te dagen. Nou, wat vat te lezen, wat ze maar willen. En ik hoe een onderwerp wat ze maar willen. Die hebben net hetzelfde als in Holwert. En die hebben met een beetje accent op de regio. Dat wie de vraag. Waar willen jou uitdagen, uit namen van het CDA? Nou, ik ben krijg wel uitdagen, maar ik maak net hetzelfde als in Holwert. Dus ik maak net weer hoe wie moet beginnen. Ja, dat speelt in deze regio toch ik, ja, dat mij wil. Begin maar hoe wie moet, krijg het schelen. Nou, dan wil ik graag toch FNP aan die Soekboer. Mooi. Aan die Jelle komen we bij. Want de wiemoen, dat zit jou heeg? Ja, want het wordt nou koppeld aan energiearmoede. En het wordt koppeld aan dat wij zwaar maken dat er zaken komen waarbij de bevolking maar rendeert. Nou, ik weet dat er initiatieven binnen in deze omgeving waar de bevolking maar rendeert. En die wil verder en die willen ook meer wiemoen. En die willen ook nog een slagje hoger als wat FNP in ieder geval goed vindt. Wij hadden het gewoon, mevrouw Skoorstra, in een aantal verschillende stellingen al gehoord over hoe prachtig gebied dat wij inwijden. En we willen een topregio wezen, waar ik mensen heen helpen. Toeristen moet je heen komen. En het niveau van inkomen mij misschien wel wat omheen is, maar het impulsen komen. Zeg je nou eigenlijk dat jou die diamant die wij hebben, dat pronkje wat is landschap en is rond is, dat je dat om zeep helpen wil? Ik wil dat landschap echt niet om zeep helpen, maar ik wil echt net dus de regio economisch om zeep helpen. En ik denk dat we nou in een andere werkelijkheid leven. Want wat hebben we nou ons goud als er aan het helemaal geen goud meer is? Want echt weer, er staan bedrijven op omvallen. En ik denk dat we echt nou een kaartmeidje moeten. En jouw enige oplossing is dat wiemoen. Tenminste, ik zeg op je Facebook, volgens mij weet je met verschil dat is tussen een Deens model en een Grazer model. Ja, dat klopt. Het CDA hier daar een iets foutje maken. Maar die heb ik voordat diezelfde jongens zeg ik hem voorbij kom. Ik denk, dit ken net, dus er is een goede foto deel zet. En je kunt net leren om dat dan nog even te nemen. Hè? Even een beetje narrien. Maar goed, de fout is opgelost. Maar het belangrijker is natuurlijk de basis van het verhaal. Joost Sissen, wij moeten nou erop pakken. Net te volle meer omgriemen met alle mogelijke bezwieren die je haar kennen. Zeker met in de achterhol ik wat Poetin al van plan is. Wat we zelf regelen, kennen regel die en dan maar met wie moet. Ja, ik vind echt wel dat we. CDA zit er echt voor dat we zelf regelen, maar wat we zelf regelen kennen. Want het kan nou maar fase oppakt worden. En lang stilzitten, dat helpt dus nou echt net. Ik bedoel, er binnen echt hele goede zaken met aquathermie. Echt weer, dat willen we graag op inzetten. Maar het CDA shirt nou echt dat we een kaartmeidje maken. En wij gaan ervoor dat we echt dan vooral gaan maken voor de regio en dat het daar echt uitkomt. En het waait hier altijd. Ik wil mevrouw Skoorstra vragen dat ze wel eens in Sleeswijk-Holstein of in de Polderwest is. Want dat is het doemscenario wat is tot de wacht zit. En de FNP is al heel taskikkelijk geweest. Want nou, daar hebben we Grutte moeten opkeren en daar ben we heel blij om. We zijn al heel taskikkelijk geweest. We halen zijn boeren die het voor eigen gebruik een moeder hebben dat kind. Dan geven we naar het Grazer model. Compleet afbreekbaar, iedereen houdt. Een hele goede tussenoplossing lijkt het dus. Maar dat is jou te liets blijkbaar. Maar dat is één keer de hoorn uit het strikken en dan net wegzeuren. We moeten net te vaak met de hoorn uit het strikken kosten. Dat wordt veel. Nou, wat bedrijven strikken we nog heel vaak met de hoorn uit het. Want dit is echt iets belangrijks. Wat is het record? Want het is nou alleen nog deelzet voor boeren. Maar er zijn echt bedrijven als in Haarlem. En daar moeten we echt om denken. Het CDA wil er echt wat vaart met meidje. En het doemscenario, ik ken het. Ik rijd de jood wel langs Veendam Stadskanaal. Nou, dan goel ik echt. Want dat is net best wat er gebeurt. Maar volgens mij ben wij hier met een aantal moen al red. En ik denk dat we dat, het CDA denkt toch echt dat we dat net lezen laten maken. Nou, dat punt ga je duidelijk maken. Dank u wel. Jo, met steen blijven, want jou bent onbar. Ja, dus mevrouw Skoorstra die mag ik steen blijven. Jo, doe dagen van de mevrouw Skoorstra. Ja. Denk je ik weer in je steen, maar nee, hier mag je hem net op reageren. Nee. Daar wordt altijd reageren, maar in deze ronde gaat het gewoon tussen de jongen die het uitdaagt en de Tjimpartij. Je moet ook gezellig staan, want jou won het CDA uitdagen. Nou, weer op. Nou ja, ik zie dus wel eens wat voorbij komen, dat hij hem krijgt al dat wie moet je onder oren. Ik zie wel meer voorbij komen, net een plaatsje van Heegbouw in Dokkum. Nou, de prioriteitenlijstjes die kwamen krijgt al even te sprake. En nou kom je op een punt wat met deze regio te krijgen had, hè? Net toen Heegbouw in Dokkum. Ga je om in de gaten? De vraag is, wel leidt nou eigenlijk het sympathie van de CDA? Leidt dat bij
De wentebouw in Dwarpen werd dus al plannen kleerben, werd dus al 8 mensen, al kavels, al eigenlijk reden om dat bouwen te gaan. Of leidt het bij al die honderden wenten daar in Dokkum? Wel leidt jouw sympathie? Uw sympathie leidt bij beiden. Want wij willen die doorstroming bevorderen. En wij willen graag echt dat die dwarpen, dat de mensen die graag in die dwarpen wijnen willen, dat het erkennen. Inderdaad, wijnen werd je wijnen willen. Maar het moet ook wijnen werd je werkje. Dus werd je werkje, dan moet je wijnen kennen. Dat vinden wij belangrijk. Ja, maar dat is toch wat oors dan maar je prioriteitenlijstje komen met honderden wenten in Dokkum staan. En nou ja, als we geluk hebben een peert tientallen op het Dwarpen. Dat is toch een heel schril contrast dan? Nee, dat is geen schril contrast. Want je moet dus zien naar de aard en de omvang en naar de schaal. Als wij zeggen van wij vinden het landschap hier belangrijk, dan hebben ze hier in Muntjesziel toch niks aan een enorme windtoer. Wijen en dan bouwen voor het wijen naar aard, schaal en karakter. Dat wie altijd het uitgangspunt van de FNP. Nou wil je er zelf op oorsprutsen. Nou, ik geloof net dat mevrouw Schoorster dan helemaal begrijpt wat ik bedoel te zeggen. Die hele hege toren in Dokkum, dat betekent dus wel dat er nou een prioriteitenlijstje leidt met een Muntjesziel net opsteert. Dat bedoel ik te zeggen. Ik zei dat je heegbouw komt met aardschaal en karakter. Altijd. Maar ik had je 52 dwarpen ha, dan kun je toch net een peer op een lijstje zetten en de rest in de kelder staan laten. Dan mag je toch maar een oplossing komen die het voor al die dwarpen goed is. Klopt. En daarom pleit het CDA ook voor maar meer fase, meer tempo, meer huizen bouwen. Want er staan 900 op het kleed. En die 900, daar jet Muntjesziel lieke goed bij. En wat mij betreft nog meer. Maar dat we dan altijd al kleerlijst zijn plan, dan moeten die ambtenaren, die moeten dat plan nog inkopen. En daar knipt het nou, die procedures, daar moeten we op inzetten. Het slotwoord voor jou. Ja, dus ik ga in jou een boensgenoot. Ik had bij zeggen, we willen uw jonge Rijn, de starter, stiepen Jan en in gewoon gevallen, als het gaat om nijbouw, ik varang Jan. Varang Jan, maar de 30%-regeling wat dus ken. En wat we dan aan in een huisvestingsverordening regeling gaan. Zeker. Dus ja. Nou, dit is een soort collegevorming al gaande. Dit zou samen kennen. Dank u wel, ik Soelboer en jou, ik werd voor de reactie. Ja, we gaan gewoon het richtje. Keizer, ik zou zeggen, kom erbij. Waar zouden jou uitdagen willen en op welk onderwerp? Mevrouw Klinkenberg graag. Kootje Klinkenberg, die krijgt even een podium, letterlijk, van actief lokaal. Waarop wil je haar bevredigen? Nou, dat kwam een beetje terug vrijdag, terug haar opmerking over terugstroming binnen het dorp. Hoe ze dat short. Daar zou ik graag een antwoord gaan willen. Ja, dan moet je eerst even schetsen, want deze mensen weten dat misschien net al, hè? Die meesten al even televisie zijn natuurlijk vrij. Grif, maar gewoon bent vergeten, kan ik zelf wel zien. Dus ze is toch nog even waar het jou omgaat. Nou, dat gaat om waaien natuurlijk. En mevrouw Klinkenberg had een bepaald idee over terugstroming. Hoe, met name voor ouderen, hoe ze dat short. En nou, daar heb ik graag een antwoord voor. En bij terugstroming bedoel je dat er windfarmen beschikbaar binnen dat oudere mensen heen gaan kennen, zodat ze een oorwenning achterlaten, dat we mensen met huishoudings vestigje kennen. Dat weer het idee. Volgens mij heb ik het vanavond ook al gezegd. Wij pleiten ervoor om de ouderen de mogelijkheid te geven om elders te gaan wonen, hun woning te verkopen of hun huurwoning te verlaten. Als je alleenstaand bent, als je zorg nodig hebt. Die woningen komen vrij om te kopen of te gaan huren. En dat geeft ook tegelijkertijd de verduurzaming van de koopwoning de mogelijkheid. Dus jonge mensen, doordat de ouderen gaan naar een plek gaan waar de zorg is, waar de voorzieningen zijn, als ze dat willen, want dat is natuurlijk, dat kunnen we niet, dat moet vrijwillig gaan. Nee, maar de optie moet er wezen, de mogelijkheid moet er wezen. Ja. En dan zit je al wetten verschenningen binnen, dus dan hebben we het hoe kolom en hoe dokkum en dat soort plakken. Ja, nou ja, ik kom zelf uit de meubelwereld en er werd altijd gezegd, nu weet ik helemaal niet of dat tegenwoordig nog steeds met zoveel woningzoekenden. 1 verhuizing, dat bracht 5 anderen teweeg. Dus dat bedoel ik met de doorstroming. Dat lijkt het me net zo'n nuivere gedachte. Nee, alleen de tijd met wat verhoren. Als de huizen naar de keer komen en voor oudere mensen in de huis verkeerpje, nou, die gaan in die keerpartiet dat kocht. Als het nog verkeerpje, vooral in de huisomgeving, dan praat je gauw 4, 5, 6 ton. Dan denk ik, waar maar... In mijn omgeving nog net, hè? Maar ik ben net in Ljouwen, gewoon in een appartementje. Ja, in een appartementje, maar vrijstaande wonings.
In Ljouwen, die kost je extra vol. Dan ben je... Ja, maar dat is toch boeten mijn klasse dat ik zie je. Dat zei ik dus even. Maar dan vraag ik me al, hoe moet de trosstroming hebben? Waar moet de huis een keerpje? En het volgende punt is... Nee, die vraag valt even beantwoord je. Waar keep je die? Dat zijn hele rieke mensen uit de rest van het land, zodat die trosstroming, die zij op het erg gaat, helemaal net ontstiert. Nee, en dat bedoel ik, dat is dus geen trosstroming. En er komt nog iets bij. Die woningen met verscheningen, die zijn er net. In Kolm net en in Dokkum net. Nee, maar dan moet je ze bouwen. Dat Ja, klopt. Maar wanneer moet dat gebeuren dan? Want als we zien hoe lang het door het al is. Nou, daar is wel behoefte om. U had een goed idee, alleen het werkt niet meer. Nou ja, misschien ben ik de vorige keer niet duidelijk geweest, maar je kunt het heel goed in onze speerpunten terugvinden. Eerst bouwen voor de 60-plussers, eerst daarvan gaan bouwen, zodat je daardoor die doorstroming krijgt. Ja, maar dat lukt ook nog niet, want dan wordt die woning vervolgens gekocht door iemand uit het Westen. Nou, dan komt er nog bij dat wij zeggen dat, vorige week is die kreet ook geuit, eigen volk eerst. Dat mochten we niet zeggen. Maar onze regering zegt nu, de Eerste Kamer besluit dat 1/3 mag dat wel. En we gaan dat gewoon doen, dat wij de mensen die hier of al wonen of werken, dat we die voor laten gaan. Laatste woord voor jou. Ja, nou, ik wil bij het punt dat er op dit moment geen zware woningen binnen. Die bent er gewoon net. En als die bouwd worden, dan ontsteert wel een... Ja, maar goed. Maar dan is nog maar de vraag waar dan vervolgens in die lege wenten komt. Zo is het. Ja. Dat kan ik vaak net zien. We hebben wel een idee over. En dan hebben we bijvoorbeeld ja, je wordt het staren gewoon eerst hoe lang we het erop praten. Daarom mag ik net te lang erop praten, want dan is er wat te kiezen. De jager van de ChristenUnie. Nou, waar woon je wel eens even tas spreken? Meneer Talsma. Talsma. Nou, krijg je dan naar de beurt. Even voorzichtig deze kant uit. Waar woon je Talsma op Bevreegje? Nou, meneer Talsma die staat op de verkiezingsposter van BVNL. Dat is heel mooi. En daaronder staat van, maar het eerst verzin het beter. Dan hebben we 2 jaar en haast 2 maanden mijn in de gemeente hier zitten. En ik denk van dat 80% van de voorstellen vaak toch vanuit BVNL het zien binnen. Dus mijn vraag is van, wat vind ik de verbetervoorstellen en wat wil je dan verbeteren? Nou, als je goed hebt, hij nou een klein heel jaar had ik die verbeteringsvoorstellen nog heel vaak opperen. De gemeente heeft nooit goed gecommuniceerd. En ik, Jim, partij als wethouder, heeft nooit goed gecommuniceerd. Er zijn enorme grote flaters maken. Dus ik zei, dat maar beter. Als je in de top van een bedrijf zulke flaters maakt, ze weer van tevoren mijn maand al wijklauwt. En dan ga je 3 hele jaar trokker in me kennen. Nou ja, een voorbeeld is de begrutting. Die ga je volgens mij de laatste keer net mij goedkeurd. Daar heb je net mee instemd. Maar er is net een alternatieve begrutting in zinnen. Nee, maar als je als iemands partij geen voestmaatje kent in de oor 28, dan keert bij te letten. Want ik heb mijn energievolle bij de ergens oor zien steken. En dat doen we dus nou. Ik ga altijd zijn, je moet er bij de feiten blijven, je moet er inlezen. En ik ga altijd, als iemands partij, altijd inlezen in de dossiers, altijd de feiten boven tafel halen. Het gemeentehuis van Kolm is net verkocht, dankzij Talsma. De gemeentehuis wordt nou misschien haast op een goede manier verkocht, want toen, maar jouw wethouder werd, ging het wel helemaal mis. Van Joert had ik nog een rechtszaak van Len over een snackhokje op Dokkum en naar je zielen. Het is al je misgang en daarom hebben wij ook zo'n BVNL. Nu wat is Friesland verzin het beter. En dat begint met communiceren. Ja, als de microfoon is, dan ga je ook het woord net mee. Ja, maar nee, maar dat jij ik bij het communiceren. Hier maar meer niet uitspreken, dat is net zo'n probleem. Nou, het gemeentehuis Kolm, op een gegeven moment hebben we zijn, ook als fractie denk ik, van dat begon toen mij het dorpshuis of de squal in Rijtsum, van de verkeer van gemeentelijk vastgoed, dat zouden we dus graag uitbesteed hebben aan een externe. Ja, maar nu krijgen we al die specifieke punten, die behandelen we nog net meer. Maar het gaat jou in zijn algemeen hier om het feit. Jo binnen vaak Tjin Talsma, maar je komen net met alternatieven. Vinden jou nou echt dat je alleen nog maar ergens tjen wezen, als je dan met een heel plan komt, hoe het dan misschien beter koert? Nee, dat hoeft altijd niet. Maar het is wel zo, als je het frequent droppen, dan mag je wel eens een alternatief plan aanleveren. Toch? Nou, ik ga altijd een goed plan horen. En ik ga ook altijd in mijn betogen dat het zijn hoe ik het was zeg. Dus, als je maar dan misschien net met alle kostenplaatsjes en voor's en tjen. Daar had ik net een heel ambtelijk apparaat achter die. Zoveel is duidelijk. Dank u wel. Dit sluiten we hier weer aan. Dan krijg je dadelijk wel weer de beurt. Maar nou eerst de VVD. Ligt naar verder daar.
Nou, waar woon je ook graag uitdagen? Ik wil graag de FNP uitdagen. Nou, Antjelle, aantreden. Nog even een slokje. Spraakwater. En wat zo'n jou de heer Soeboer val is wollen? Nou, als we beginnen met lezen van het verkiezingsprogramma van de FNP... beginnen ze met een heel mooi stukje over de gemeente... eigenlijk over de provincie, maar over onze gemeente. Hè, dat wij hier mooi wonen, dat we hier fijn moeten wonen... en dat we ons hier thuis moeten voelen. Nou, daar kunnen we ons helemaal in vinden. Zover gaat het helemaal goed. En op een gegeven moment dan hebben we het over de taal. Over het Friesk. Nou, ook de VVD is van mening dat het Fries niet verloren moet gaan. Dat we het moeten koesteren. Maar wij hebben ook een aantal mensen in onze gemeente wonen die niet Fries zijn. En toen schrok ik eigenlijk bij het stukje waar staat in jullie verkiezingsprogramma... voor campagnes en andere schriftelijke uitingen van instanties waar gemeentelijk geld onder zit, geldt ook Friesk voorop. Nou hebben jullie een hele mooie slogan. Wen je, weet je, wen je wollen. Zou het dan ook niet zo zijn, praten wat je praten wollen? Zeker. Oké, nou, je bent het eens. Nou, nee. Want ik denk dat als we dan jullie rijtje noemen... dat jullie toch een bepaalde groep mensen in onze gemeente uitsluiten. En dat vind ik eigenlijk wel heel spijtig. Wij sluiten helemaal geen groepen uit. Het enige wat wij daar delskreun hebben, mevrouw Verweda... en dat is voor u een poging om het Fries te redden... En ik hoop dat je ooit nog eens een keer begrijpt wat dat betekent. Want de taal die dreigt natuurlijk uit te sterren. En dan is een van de dingen die de gemeente doen kan... is audio yield verschaffen aan een instantie die mij dat yield reclame maakt. Het bijgelijks van dit gebied, en het komt natuurlijk ook van een heel concreet voorbeeld... dan zou ik het op zijn minst redelijk en billig vinden dat je het Fries der broeken... dat je bijvoorbeeld oorlmeter, als je dat op de stoep spuit, dat je dan echt oorlmeter broeken en 1,5 meter. Dat kun je beide broeken. Dus je hoeft net in u te sluiten. Friesk voorop is een ludieke leus om te zeggen... denk wel eerst even aan het Friesk, want dat gebeurt op dit moment net. De oerhiet viert stelselmatig om het Friesk een goed plak te aan. En dat is wat wij aandacht vervregen wil. Maar je hebt gelijk. Elk mij praten, wat er praten wil. Jo mij hier in het Hollands te woord staan. En ik vind het mooi, want ik ben echt gek. Kijk zoals de heer Koster op meertaligens. Dus daarmee door uw stelling zwier te kwaad. Maar aan de vraag van de heer in het publiek of het vanavond in het Nederlands kan, geeft u geen gehoor. Nou ja, daar wil ik wel even een antwoord op, Jan. Volgens mij hebben we een hele mooie mix van Hollands en Fries. Maar als Jo... Maar dat was niet nee, maar ik wil er naartoe praten. Maar die meneer die het omgong zit er nog altijd. Dus blijkbaar heeft het gewerkt, de wijze waarop we het hebben opgelost. Hebt u daar geen begrip voor? Of moet al die mensen die liever Fries hadden willen spreken, hadden die zich moeten verbrekken? Nou, eigenlijk niet. Want, nee, het spijt me heel erg. Ja, meneer, u neemt nu het woord, maar u hebt het woord niet. Meneer, u hebt het woord niet. Het spijt mij erg. Afsluitende opmerking, want jij was de uitdager. Ja, ik was de uitdager en ik zou graag zien dat de FNP, nogmaals, de VVD is ook voor het Fries, absoluut niet tegen. Maar wij vinden wel dat we ons moeten verplaatsen en mee moeten doen met de mensen in het gebied en met hun taal. En de slogan praten wat je op praten willen zou een hele mooie zijn voor het FNP. Prima, dankjewel. De volgende uitdager van het lijstje is de Partij van de Arbeid, Griete Schaafstal. Mij waarschuwt ook nog wel even een Robertje Vechtje willen. Ik hoef maar niet in te vechten, want dat lost niks op. Maar ik zou wel graag met het CDA even wel oorlezen. CDA. Nou, mevrouw Skoorstra komt er weer bij. Wat wilt u haar voorleggen? Nou, ik prul wat een orenroute. Er waait wat een orenwien bij het CDA. En op zich, nou, dat is een compliment. Want ik denk dat het erg van waar. Maar ik vond het een vrij... behouden periode die we terugmaken hebben. We hebben goede ideeën op en invoert we net volle steun opkrijgen hebben. Dus ik probeer bij jou dat er ruimte is voor een versnellingsslag op energietransitie, et cetera. Maar dan ben ik heel benijd en dat zou graag van jou verduidelijken willen hebben. Dat in het verkiezingsprogramma jou net bent voor zonne-energie of zonnepanelen op landbouwgroen. En ik denk dat wij zo slagvaardig willen worden als wat jou hier als ik correct uw voorlijn ha. Ja, dan zou het wel een combinatie worden, Matte. Dus ik ben eigenlijk wel heel benijd hoe je dat... Zonnepaneel op landbouwgroen.
Nee, want landbouwgrond is echt belangrijk voor onze voedselvoorziening. En wij zijn hier landbouwontwikkelingsgebied. En dat is toch hoger dan een Zinnegrijde. Maar dat zijn nu bij wij dus zo vol op die wienboen. Omdat wij toch echt daarmee die fase meidje willen. En natuurlijk lezen er nog een heel soort daken die we beroepen kunnen. Want die hebben hier echt de zonneladder. Ze nemen dat zo mooi, hij dat heel mooi versteld in de gemeente. Dat we beginnen bij de daken. En als het echt net meer over kind, dat we dan pas eindigen bij een Zinnegrijde. Oké, maar hoe zie je het dan dat, want de daken lezen bijvoorbeeld net vol. Hoe denk je daar dan een inhaalslag te kennen maaien? Want het stagneert nou wel. En eerst die maar. Ja, maar dat is dat ik voor de laatste, want anders rennen we te vol uit de tijd. Oh ja. Nou, het is inderdaad, wij zorgen ook dat het stagneert. En wij hebben ook in ons verkiezingsprogramma staan dat wij een energiecoach, meer als energiecoaches willen, dat we daar meer regie op hebben willen, dat er meer bestuurd wordt. Want het maakt gewoon echt, het kan niet meer vrijblijvend. Het laatste wordt voor jou? Nou ja, als ik het zo prio, dan is het CDA bezig met een inhaalslag op de energietransitie en op ideeën erop. Ja, jij bent daar blij mee. Ja, daar ben wij heel blij mee, want dat wordt niet. Prachtig. Braaksma. Aan deze kant maar even. Wie zou u willen uitdagen en op welk onderwerp? Nou, de heer Soeboer graag. En op duurzame energie. Veel gevraagde gast. Hier aan het tafeltje. Wat wil je voorlezen? Nou ja, vorige week doen we in de cent, dus je mag eens even wisselen. Ik ga een vraag aan de heer Soeboer. De situatie in de raad verandert. Ik weet dat de FNP die had het probleem of moeite met Wiemoen, grote Wiemoen tenminste. Het compromis is weer het Groninger model. Volgens mij wordt het landschap daarmee verrommelen. Alleen wij zijn daar wel blij mee dat dit als een compromis kwam is. En wat wil je nog weten? Nou, dan wil ik graag weten. Als wij met together zwaar kon bijvoorbeeld dat de moon die er nou al is, toch, dat we die oproemen kunnen. En dat we daar enkele grutten ergens anders op een plak deel zetten kunnen, waar de rendement dan wel weer voor ons gebied is. Maar nee, dat moet ik nog mooi. Ja, maar je had zo lange aanloop nodig. Ja, prima. Ik zei dat ik klaar was nu. Het gaat mij er even om. Zien de problematiek op energiemarkt. Ben je bereid om mee te werken om in het Groninger model op industrieterrein te staan? Dat zijn eigenlijk twee vragen, hè? Ja. De eerste vraag, Braaksma, om alle moeten op te roemen en dan te investeren in een paar grote elders die het renderen aan de mensen bij 100% voor, zolang het die hele grote turbines dan op zee staan. Maar dan kun je alsnog als corporaties gewoon in investeren. Dus wat jouw voorstel is om alle moeten uit Friesland voor te helpen en een paar groten op zee weer om te zetten, dan ben ik er 100% voor. Je oorvraag wie over de Lietse grenzen moentjes op de industrieterrein. Op dit moment lijkt het mij dat net een goede zaak. Wij gaan nou zijn, en je zegt het al, het is een compromis. Maar wij schuwielen de agrarische ondernemer om voor eigen gebruik Lietse moentjes, die dus echt afbreekbaar zijn enzovoort, houden werken. Je kent het wel, lijkt het volle mooie trouwens dan die hele grote turbines die je van 4 jaar steensjoggen. Maar die willen wij net oorlog op elke industrieterrein hebben. Daar zijn echt opties en mogelijkheden voor. Laatste beurt. Nou, die andere opties die ben er net zo bot, want ik moet de zonnepanelen die we volop de airline, dat gaat echt in honderdduizenden stuks. En uw industrie krijgt het zeer, zeer moeilijk. Dan hak ik het een over de situatie wat er in een raad speelt. Wat is uw toekomst? Ja, dit is een vraag, daar komen we in PTL net uit. Wat is uw toekomst? Het is wel een hele algemene vraag. Nee, ik bedoel dat met de seizoen. Kunnen wij verwachten dat de FNP mooi werken wil om wel uw industrie overeind te houden? Nou, daar had er ook al een antwoord op, Jon. Maar als dat mat nog even een kwartetaaljochting. Absoluut, want ook dat gaat dus om het het en de ondernemers gaat dus om het het. Alleen we het net krijgt dan of is dat wij nou geen wie moeten wel de deerstek voor de ondernemers. Want dat er één ding is wat nou op dit moment ex-cave gaat, is dat een heel groot deel van de gasprijs, ja, die komt natuurlijk ergens oorzwaai Braaks, maar dat weet jou ook. En dan hebben we onze eigen regering ook even bij ons in. Mevrouw Klinkenberg is aan de beurt. Maar waar wil je discussiëren met een van deze mannen steen of? Mevrouw Schaafstal. Partijen die ideologisch naar mijn idee vrij dicht bij elkaar staan. Nee, mijn idee is helemaal verkeerd.
Maar laten we zeggen, de vertegenwoordigers van de partijen hebben wel dezelfde moederpartij als achtergrond. Dat zeg ik ook niet meer. Ik heb er geen flauw idee van waarom deze dames ook maar iets in hun programma hebben staan dat op elkaar lijkt. Maar u wilt haar uitdagen en dat mag. Want ik ben het dus met u eens. Ik voel het wel zo. Ik heb even de stemwijzer nagekeken en daar zegt de Partij van de Arbeid, dat is in de Raad ook al een paar keer gebeurd. De gemeente moet zelf huizen bouwen voor mensen met een laag inkomen. En dat ben ik dus van harte eens. Maar, en dan komt het antwoord voor de juiste doelgroep. Wij willen speculaties en woekering op de woningmarkt tegengaan, lokaal bouwen en in de eigen regio. Daar ben ik het dus helemaal mee eens, dus u hebt wat dat betreft gelijk. Maar hoe wilt u dat realiseren? Want anders was het natuurlijk al lang gebeurd. Want het is zo dat sinds... Dit was de eerste vraag. Hoe wilt u dat realiseren? Ja. Nou, dat zijn binnen Nederland, en daar hebben wij dit verhaal ook op gebaseerd, zijn er al lopende pilots op dit en die zeer succesvol zijn. Dus in navolging van lopende pilots zouden wij dit idee in uitvoering willen brengen. Dat is dus niet zo, want sinds 1992 is het zo, sinds het verdrag van Maastricht mag dat niet meer. En er worden allerlei formules gezocht en geprobeerd. En dat wordt door het Rijk steeds afgestoten. Ik heb het verdrag van Maastricht niet meer helemaal helder voor de geest, moet ik eerlijk zeggen. En ik denk dat er in de zaal ook nog wel eens iemand zit bij wie dat geldt. Maar het komt erop neer, wat u wil zou niet mogen, wordt hier betoogd. Nou, ik denk niet dat dat zo is. Ik denk dat je naar de creatieve oplossingen moet kijken en dat wij daar innovatief genoeg op zijn geweest om daar met voorstellen te komen. En de pilot waar u zegt dat het niet mag, die lopen er wel. Dus er zijn altijd regels en mazen in een wet waar we wel tussendoor kunnen. Laatste woord. Daar ben ik het dus niet mee eens. Dank u wel. U bent het niet met elkaar eens. De Waddenpartij. Meneer Hazelaar, komt u naar voren voor de uitdaging? Ja. Het is al mooi dat u naar voren komt, want de vorige keer zei u, ik wil eigenlijk helemaal niemand uitdagen. Nee, en ik kan moeilijk nu iets anders zeggen natuurlijk. En dat heeft ermee te maken dat dit rondje in deze bijeenkomst heel nadrukkelijk bedoeld is om de tegenstellingen duidelijk te maken. En in die tegenstellingen ontstaat dan iets wat soms lijkt op een twistgesprek. En over het algemeen wordt dat zeer gewaardeerd, maar niet door mij. Ik vind niet dat je moet zoeken naar tegenstellingen. Ik vind dat je moet zoeken naar overeenkomsten. Maar waarom bent u dan met een eigen partij begonnen? Waarom zou je met een eigen partij niet kunnen zoeken naar overeenkomsten? Ik bedoel, er is zoveel aanbod. Ook in partijen die vrijwel hetzelfde willen als wat u wilt. En dan zegt u hier van, we moeten niet zoeken naar de verschillen, maar naar de overeenkomsten. Nou ja, vandaar die vraag, waarom begint u met een eigen partij? Ik ontken niet dat er verschillen zijn. Ik zeg alleen dat ik geen zin heb in een twistgesprek over die verschillen. Dan zoek ik liever de overeenkomst. Maar als ik nou een kiezer ben en ik twijfel tussen zin, die vind ik wel een beetje groen. En u bent een beetje groen, de Partij van de Arbeid is wel groen, ChristenUnie is een beetje groen. Eigenlijk hebben alle partijen wel groene componenten. Dan is het toch helder dat hier even wordt uitgelegd waarin dan toch dat specifieke verschil zit. Toen ik die kans kreeg om uit te leggen dat ik vind dat de gemeente uit het omgevingsproces erna moet stappen, was ik daar natuurlijk heel duidelijk verschillend ten opzichte van anderen. Maar niet via een twistgesprek? Nee, precies. Dan maken we dat hier ook niet van. Dank u wel. Mag ik nog één andere opmerking maken die me heel erg dwars zit? Ik wil niet dat u naar huis gaat met een opmerking die u dwars zit. Achter in de zaal zat een meneer die aan het begin van de avond vroeg of het gesprek grotendeels in het Nederlands zou zijn, zodat wij allemaal het gesprek kunnen volgen. Dat is niet gebeurd en daar schaam ik me voor. Dat mag. Belang van Nederland. Waar woont Jo de Graag even bij haar aan tafel? Ik wil graag mevrouw van de VVD. De mevrouw van de VVD. U weet hoe zij heet? Zeker. De mevrouw van de VVD, dan zeg ik even dicht naar verder daar. Ja, wat wilt u haar voorleggen? Nou, we hebben gezien de afgelopen 3,5 jaar, en het speelt juist al tientallen jaren, zowel in gemeenten, zowel in de dorpen als in de grote stad Dokkum, dat er megalomane plannen worden voorgedragen waar gewoon heel veel tegenstand is van de bevolking. Bent u het met mij eens? Ik weet dat landelijk het mooiste middel wat er is om democratisch te beslissen het bindend referendum heeft afgeschaft. Alleen wij kunnen als gemeenteraad een bindend referendum in de gemeente wel weer in ere herstellen. Zou de VVD daarvoor zijn? Als u nou ons verkiezingsprogramma had gelezen, dan had u mij die vraag niet hoeven stellen.
Persoonlijk, Maar geeft u het antwoord maar. persoonlijk heb ik er niets van mee, maar de VVD is voor. Nou, dat programma, dat wil ik even zeggen, als dat een paar weken van tevoren online komt, dan kan niemand alles lezen. Hè? Dus dat geeft niks. Maar Ik heb het wel gelezen. maar u vindt elkaar nu als bondgenoot, kunnen we dat vaststellen? Nou ja, ik ben blij dat de lokale VVD wel meedenken wil. En dat het op die manier goed opgelost gaat worden dan. Dus dan kunnen we heel kort en krachtig zijn. Nou, dan laten we dat zo. Dankjewel. Opgelost. En dat... Nee. Iedereen kreeg hier... Nee, maar hij had geen opponent. Dus dankjewel. En deze mensen, die hebben we ook tegen gezegd... er moet nog ruimte zijn om na afloop 1 op 1 met jullie te praten. En dat recht wil jij ze vast niet ontzeggen. Dus ronden wij dat hier af. En dat doen we zoals we zijn begonnen via de voorzitter. Dus ik zou zeggen, wie het komt erbij... Ik zou het nog wel mooi vinden dat hij het in het Pomsters afsluiten zou, zodat we inderdaad al die talen die in deze regio worden gesproken een beetje naar voren krijgen. Blijf straks nog wel even zitten, want die mooie vazen met bloemen, die moeten nog even met een flinke opbrengst verkocht worden voor de actie 555. Maar de afronding van deze avond is voor u. Ik moet even zeggen, hij maakt het mij wel verdomde moeilijk. Want dan ben ik in het Kalmers en een beetje in het Munnetsieltjes, een beetje in het Fries, een beetje in het Nederlands. Dus ik neem ook, ik doe het maar even in het Fries, want dus, die taal van Kalmers en Dokkum, dat gaat wel een beetje. Maar als je hem hier praat, dat valt me wat teugen. Dat klinkt niet helemaal goed. Dus vandaar. Ik besluit het even in het Fries en dan denk ik dat ken niet. Dan kan ik het altijd nog simultaan vertalen, dan kan je het ook nog eens een keer in het Fries horen. In elk geval... bedankt dat je meer al je wijs bent. Dus ik denk een heel leerzame jongenwijs voor de meesten hier achter me dat het bedoellijk maken is dat de keuze om straks op hier of door te stemmen, dat we daar een beetje duidelijkheid in krijgen. Ik wil het dorpshuis bedanken voor het beschikbaar stellen van dit gebouw hier. Dat is mooi. Pleegt het belang van Muncheziel. Voor het kleermeidje van de zeel. Het ziet er hier perfect uit. Alle vlaggen die je in de show hebben van de warpen van Kalmeroon, van Hart, Kalmeroon, mag ik dan wel zeggen. De beziening, ik zou er geen eerst in, maar in elk geval, ik dacht dat ze wel een protesteren, maar helaas, die winnen dus net. De onderwijzingen die hebben en de leestroekers. Hartstikke bedankt dat je meer al hier even wijzen wilt. Voor straks kunnen we allemaal nog even naar het gebouwtje hiernaast en dan kunnen we wat kopen en wel zelf betalen. Dat doe ik even in het Nederlands, want dan weet je maar allemaal wat er gebeuren kan. Want als ik dat in het Fries doe, ja, dan gaat misschien de helft naar huis. En dat is niet de bedoeling. Dan kun je nog even napraten met de leslukkers. Het zij in het Fries of het zij in het Hollands. Je zoekt het maar wat uit. En met wie je nog wat praten willen, ze willen je nog graag even te woord staan, denk ik. Toch? Ja? Prima. Onwijzigen, hartstikke bedankt. Straks Wolt thuis. Nog net naar huis de uitzending gehad, denk ik ook. Maar het is het paar bloemenstukjes die beschikbaar stellen binnen. Die willen we nog graag een opbouwverkeerpje. En opbrengsten van het zullen ik nog even zeggen. Wordt naar Oekraïne. Dus je moet ook de dag om te doneren op 555 voor de Oekraïne. Nou, je kunt misschien een liedje om bijdragen. Bedankt, Wolt thuis en tot de volgende keer.